Het was even, ik werd even onderbroken. SBS 6 is ook aanwezig. En Sabine moest even wat uitleg geven over het prachtige Friese paard. Maar nu gaan we inmiddels beginnen. We doen een verzoek aan de modelmerries om die naar de hoofdring te laten komen. En we gaan dat doen net als voor 2 jaar terug. Een nieuw initiatief destijds. Een gedeelte, de eigenaar is vrij en de stalhouderij is vrij om ze aan de hand of in de lange lijnen te showen. Maar we wachten eerst nog even op de paarden. We gaan dus zo eerst de modelmerries, wat vroeger het défilé was. Dat is nu ook een défilé, alleen we gaan ze eerst individueel keuren. Daarna komen ze in een défilé in de baan. En dan stellen we ze allemaal naast elkaar op. De jury zal ze niet allemaal gaan beschrijven. Het zijn natuurlijk modelmerries. Een aantal zullen gevraagd worden om die vanmiddag mee te doen aan het algeheel dagkampioenschap. Na de modelmerries zal de heer, onze voorzitter Detlef Elling, het openingswoord doen. En daarna gaan we naar de modelverklaring. 11 merries volgens mij uitgenodigd die een kans maken om vandaag het modelschap binnen te halen. Tussen de modelmerries en modelverklaring hebben we ook nog even een ander onderdeel. En dat is een initiatief vanuit het Jong KFPS. We zullen daar zal de Jong Fokker van het jaar gehuldigd worden. De modelmerries graag met spoed naar de vooropstelling. De modelmerries, ringmeester Pieter Landheer, die wordt nerveus en dat moeten we beslist niet hebben. We hebben van deze rubriek 2 jaar terug ook een beetje, niet alleen een keuringsrubriek gemaakt. Ja, natuurlijk is het een keuringsrubriek, maar ook wel een beetje een showrubriek van gemaakt. We kregen toen in de gaten dat u het geweldig vond dat aantal merries in de lange lijnen voorgebracht werd. En dat gaan we dit jaar dus ook weer herhalen. Het zal aan de hand zijn of in de lange lijnen. Het is wel zo, als er vanmiddag een merrie in de lange lijnen uitgenodigd wordt voor het algeheel kampioenschap, dan zal deze wel aan de hand getoond worden. Het kampioenschap zal uniform zijn, dus alle paarden worden daar aan de hand getoond en dan niet in de lange lijnen meer. Ik kijk even naar de ringmeester. Gisteravond waren we precies klaar toen de zon onderging. En ik hoop dat we dit vanavond zeker kunnen evenaren, maar ik zou graag iets eerder klaar willen zijn. En we hebben best wel een heel vol middagprogramma.
Ja, maar ze hoeven niet allemaal klaar te staan. 1 voor 1 voor de jury. Dus de eerste mag voor mij de baan in. Als de voorbrengers klaar zijn, ze worden 1 voor 1 gepresenteerd en later in een défilé stappen ze rond. De eerste mag van ons de baan in. Wat ik al aangaf, we gaan niet met z'n allen in de baan. We gaan eerst 1 voor 1 worden we gekeurd. Dus niet eerst rondstappen, dat doen we na de individuele presentatie. ...203... Wildje A, modelpreferent. Een nazaat van Theeuwers. Uit Eefje A. Een Jasper stermerrie. De fokker is D, pootjes op de Schelling. En de eigenaar is de familie Elzinga de Vries uit Slappeterp. 203. De eerste modelmerrie staat opgesteld voor de jury. En wat ik net al een beetje aangaf, dit is wel de crème de la crème van ons stamboek. U mag rustig applaudisseren. We willen er ook misschien wel iets een showrubriek van maken. Het zijn prachtige mooie paarden. En Koopmans, misschien een klein muziekje eronder mag wel. Niet in de stap, maar in de draf gunnen we deze merriestad. Dat is voor mij. Maar dan moet je niet aankomen, want dan word ik heel zaggerijnig. Dat ben ik nog niet. Geweldig dat u applaudisseert. Dat verdienen deze merries. Wat betreft de exterieurverklaring, alles al behaald. En zoals u al ziet bewegen, dit is een oud kampioen van de centrale keuring. Graag een verzoek aan de trainingsstallen voorbrengen. Zo gauw de eerste bijna uitgedraven is, de volgende in de baan. We hebben een grote groep. We zouden graag mooi doorstroming willen zien. Dat maakt het ook mooier. Dat we continu een paard in de baan hebben. En deze paarden zijn een model, dus die moeten zeker een grote baan in draf aan kunnen. 207, Elsa Maaike van den Oesterhoeve. Ook een oud kampioen van de centrale keuring. Model Sport, Norbert Maal Rik. Fokker-eigenaar Pieter Okkema uit Witmarsum.
En we mogen wel iets een muziekje op de achtergrond, meneer Koopmans. Verzoek aan de firma Koopmans om even iets muziek onder deze rubriek te doen. ...205 inmiddels in de baan. Diamant. TR van der Sprong. Modelsport. De vader is Andries. Moeders vader is Dirk. Fokker-eigenaar is mevrouw A. van Kempen-Elbersen uit Rijkenvoort. 205 staat inmiddels opgesteld voor de jury. Diamant van der Sprong. Modelsport. De merries zullen straks in één groep gaan rondstappen als ze allemaal individueel gekeurd zijn. Dan worden ze opgesteld. En dan zal de jury bekendmaken welke merries meegaan naar het kampioenschap. Ja, geweldig. Ook dat u zo als publiek reageert. Dat verdienen deze merries, die modelmerries. Laten we ze een beetje op het podium zetten. Het is onze trots van ons stamboek. En dan zal de volgende zo binnenkomen. En dan geef ik even het woord aan Henk Dijkstra. Goed, we maken ons op voor uw gevoel en vooral als u dat nog niet eerder hebt gezien. Een beetje een afwijkende wijze van voorbrengen, maar wat in vroeger tijden heel gewoon was binnen onze Friese paardenfokkerij. Dat gebeurde ook heel veel op diverse fokdagen. Dat was toen ook nog toegestaan. Nu kent u het wellicht alleen nog van de hengstenkeuring, waarbij de oudere hengsten op deze manier worden voorgesteld. En bij dit défilé, want zo noem ik het dan toch maar, van deze modelmerries, kunnen we hier ook van genieten op deze wijze. En Britt Ballast, die staat klaar om ons... die freule Elvira, die modeldochter van de hengst Andries, op deze wijze te tonen. De vader is Andries, 415. En de moeder is van Volkert, fokkereigenaar S.J. Haagsma in Marknesse. Een schoolvoorbeeld van een prachtig mooie rastypische Fries. Kijk eens even naar die prachtige manenkam, dames en heren. Het komt hem tot bijna aan zijn sokken, zoals wij dat dan zeggen in Friesland toe. Een lust voor het oog. En dat is niet zo
verwonderlijk gezien de afstamming. Dat was toch ook wel heel kenmerkend voor vader Andries, die veel rastypische elementen in de fokkerij bracht. En die onverschrokken Brit Ballast, die gaat hem straks in draf aan u tonen. Altijd weer een heel imponerend programma-onderdeel, de presentatie van de modelmerries. Kijk eens, dames en heren, daar komt ze. Die Dekselse Freule Elvira. Model AA. En kijk eens of ze nog bewegen kan. Hou de rem er een klein beetje op, Brit. En dan komt hij weer op de lange zijde. Ja, fantastisch. Applaus voor de merrie. En natuurlijk ook voor Brit Ballast. Dat is mooi, hè? Ja, daar word je warm van. Nou, ga nog maar een keer, Brit. Kom maar. Ja, ja. Fantastisch gedaan, Brit Ballast. Ze gaat op weg naar de uitgang. Applaus. Ook de complimenten aan de voorbrengster. Ze loopt de aandrijver eruit volgens mij. Geweldig. Daar doen we dit onderdeel een beetje voor. Henk, de volgende voor jou. Hij komt in de zijwaartse gang binnen. Jasper heeft hem perfect afgericht. 208. Ingrid van de Egberdina Hoeve, model Sport AA. Geboren in 2010. Van die hele rastypische vader toch ook. Pier 448. Moeder Thea van de Egberdine Hoeve. En die stamt af van de preferente Feitse 293. Fokkers J.E. en S. Bauma-Wind in Nijenveen en tegenwoordig in eigendom bij mevrouw A. Bakker van der Goot op Midsland op Terschelling. En ik denk dat Ariane Bakker glunderend van trots hier ergens langs de piste staat om van haar oogappel te genieten. En het hele supporterskamp is al opgetrommeld. In keuringsconditie werkelijk hier voor de jury. Door het team van de gebroeders Van Manen voorgesteld. Ja, Henk en de dames zitten volgens mij de hele ochtend al aan de wijn. Dus die zullen het paard zeker aan gaan moedigen. De stemming zal er goed in zitten, denk ik. Ik ben ervan Ja. overtuigd. Het blijft altijd een genot om naar het hoogst haalbare wat er binnen onze Friese fokkerij bestaat. Een modelmerrie om daar naar te kijken en van te genieten. En dan hoop je ook dat dat zich in fokkerijresultaten gaat vertalen op termijn. Uw aandacht voor Jasper Van Manen van het team van Van Manen uit Ede. Al jarenlang actief binnen de Friese fokkerij. Fantastisch toen om Beert aan te kopen. Daarmee zetten ze zichzelf als bedrijf op de kaart. En sindsdien onafgebroken procent. Kijk eens naar... En Terschelling, zijn jullie wakker daar? Eventjes weer in balans brengen die Jasper Van Manen. En daar komt hij. Hij moet zijn ritme even vinden en daar komt ze opnieuw. Wat een schitterend front. En wat een beweging toch ook. Voor deze schitterende, diepzwarte Ingrid van de Egberdina Hoeve.
Ja, en in Terschelling raken ze in extase. Dankjewel, team van mannen. Bijschrijving, en dat moet kunnen, vooral in zo'n kostelijk mooie rubriek. Reza S. Een schitterende modeldochter van de hengst Onne uit een Feitse moeder, gefokt door Van Sloten in Jouren en tegenwoordig in eigendom bij stal Jede te Vledder. En deze Reza S. is 17 jaar jong, zeg ik met nadruk. Nog in een prachtige conditie voor een 17-jarige en het is aan het team van Tjalling de Boer om deze merrie aan ons te tonen in datgene wat wij zo graag zien. Een prachtig, bewegende, opwaarts lopende Friese modelmerrie. Moet even zijn ritme zoeken en dan zal hij zo dadelijk op de lange zijde voorbij komen. 17 jaar en toch heel acceptabel nog in deze presentatieronde met aan de lange leidsels Tjalling de Boer. En in gezelschap van aandrijver Richard Hofstra komen zij tot een hele prima presentatie. 17 jaar jong, dames en heren. Een applaus op zichzelf al waard. En dan neemt Nanning Lemstra de teugels eventjes over. In de lange lijnen, zoals we dat kennen van de hengstenkeuring, met name bij de hengsten van 12 jaar en ouder. En wie herinnert zich niet die presentaties van al die grote kanonnen? Dick, de volgende is wederom voor jou. Geweldig, zoals u ook als publiek reageert op deze elitegroep. 202 staat nu voor de jury. Geeske van Wico, model. Vader is Feitse en moeders vader is Oege. Fokker-eigenaar GM de Wit uit Kamerik. 202 staat opgesteld voor de jury.
En daar gaat ze in draf. 202. Geeske van Wico. En laten we niet vergeten, 19 jaar oud. Geeft deze merrie een applaus. 19 jaar oud. Krijgen we 211 in de baan. Seske van Oostenburg. En we hebben de laatste 2 dagen natuurlijk ook genoten van de Pavo Friso bokaal. En deze merrie won als 5-jarige dit onderdeel ook. Nou, leuk dat we dan ook weer die sportmerries terugzien hier in de keuringsbaan. Inmiddels zetdressuur. Een nazaat van Tjalle. Moedersvader is Beert. De fokker is A. de Hoek uit Drachtster Compagnie. En de eigenaar is B.J.A. Jonkman en D.E.J. Jonkman uit Marienheem. 211 staat inmiddels voor de jury. Presentatie van 211. Setske van Oostenburg. Een merrie die ook al veel in de dressuursport gepresteerd heeft. En dan gaan we naar de volgende. In handen van Tjalling. En hierbij geef ik het woord aan Henk Dijkstra. Dan maken we ons op bij nummer 209 in deze eregalerij van modelmerries. Juwiel H. van Lutke Pijnjem. Model Sport met een dubbel A uit de fokkerij van Weilen Nanne Ozinga, de Pinjem en later de Boyle. Tevens fokker van de Preferente Beert. De vader van deze juwiel H. is Tjalle 454 uit een Jaspermoeder. Fokker, zoals ze zegt, Nanne Ozinga de Boyle en in eigendom bij Stal Jede te Vledder. Geboren, om het verhaal even compleet te houden, in 2011. En nog in een schitterende conditie hier aan u getoond.
En we gaan eens kijken of hij ons op het gebied van beweging straks ook op de banken weet te krijgen. Je weet het maar nooit. Aan Tjalling de Boer in eendrachtige samenwerking met Richard Hofstra om onze aanwezigheid hier te veraangenamen middels een spetterend optreden van deze Juweel H. En je hebt de indruk, terwijl ze nu rondstapt, dat ze al weet wat er gaat gebeuren zo dadelijk. Als Tjalling de Boer haar de gelegenheid biedt om haar draf te laten zien. Dat zie je aan het hele attente voorkomen van deze. En daar komt ze. En ze kan nog goed omhoog komen ook. Klapt u maar even mee en kijk eens wat zij nog aan beweging in huis heeft, dames en heren. Ja, ja. Wat een voorhand. En dat achterbeen, dat sluit toch nog prima aan. Ja, ja. Dat doet ons Friese hart weer eventjes sneller kloppen. Wat een imponerende presentatie. Of niet dan? Ja, volgens mij kan het applaus nog wel iets harder volgens mij Ik hoor. zou het zeggen, Tjalling, nog maar even een extra rondje. Kom op Tjalling, longen genoeg jongen, kom. Je hebt gisteren zo prachtig gezeten op een paard achter op de wagen. Nu aan jou de eer om deze lut, om deze juweel nog eens even zo spetterend aan ons voor te stellen. Goed zo, wat een prachtige presentatie. Dankjewel. Tweede 10 staat inmiddels voor de jury. Silke van de Ridderdiek. Eibert maal Wopke. Fokker-eigenaar mevrouw A. Duiven. Lettinga uit Hartwerd. Een modelmerrie uit 2013. Tweede 10 stapt mooi rond. Silke van de
Een modelmerrie met triple A. Eibert Malwopke. En daar gaat de merrie in. U mag hem rustig weer een applaus geven. En daar komt de volgende binnenstappen. 210 volgens mij, als ik het goed zie. Marit van der Klaster. Een model sportmerrie uit 2012. De vader is Andries. Moedersvader is Anton. De fokker is Obermaus uit Koudem. En de eigenaar is L. Postma uit Bornswaag. 210 staat opgesteld voor de jury. En ook deze Marit van der Klaster verdient natuurlijk uw waardering uit die hele kwaliteitsvolle fokkerij van Obermaus in Koudem. Fokker van 2 goedgekeurde stamboekhengsten, Ulke en Karel, en ooit fokker van het jaar. En deze Marit van der Klaster staat bij Lammert Postma in Borenswaag, de tegenwoordige trotse bezitter.
En inmiddels komt 214 4 de baan binnenstappen. Half dravend. Romy H. van Twillens. Model Sport AAA. Gjalt Maalsapen. En de fokker-eigenaar is de heer G.J.J. Boersma uit Stegeren. En dan gaan wij genieten van 214 Romy H. van Twillens. 8 jaar oud. ...214. Romy H. van Twillens. Dankjewel voor de presentatie. Daar gaat ze nog 1 keer. En dan krijgen we de volgende binnen. 216 of 15? 15. 215. Summer van stal Berkmeer. Ook 8 jaar oud. Een wilster uit een Ilke. En de fokker-eigenaar is stal Berkmeer op Dam. Nummer 215, Summer van stal Berkmeer. Staat inmiddels mooi opgesteld voor de jury. En alweer een paar kilo lichter.
Summer van Stalbergmeer, nummer 215. En u mag rustig een applausje geven voor deze Mary als u dat wilt. Dan gaat ze voor de foyer langs. Even iets rust. Ja, dan gaat ze weer. En dan weer graag de volgende in de baan. Richting de jury, Tjalling de Boer met 216 in de lange lijnen. Renske Carmen van de Visserwei, model en sport, geboren in 2013. Voor het vaderschap tekent Tjalke 397. De hengst die zijn leven lang bijna op het station stond bij Bert de Stone in Marenkessel. Moeder Fleur van der Leijenpoel. Een dochter van de hengst Olof 315. Fokker-eigenaar mevrouw Elvera Scholten, Smorenberg, Nijbeets. En ook voor de jury hier op deze hoofdring moet het een genot zijn om het allerbeste wat ons stamboek te bieden heeft om dat te mogen jureren. En natuurlijk houden ze daarbij uiteraard rekening met de leeftijdsinvloeden. En ze zullen straks ongetwijfeld met een hele acceptabele plaatsing komen. En wellicht nog een paar paarden van deze toppers uit de geschiedenis van het KFPS uitnodigen voor de kampioenskeuring. En dat horen we natuurlijk straks bij monden van woordvoerder Jan Hellings. Die dat samen met Esther Reen en Popke van der Meulen voor ons gaat verzorgen. Goed, even de cadans zoeken en in balans komen en dan vertrekken als Tjalling het sein geeft. En of het nou toeval is of niet, maar feit is wel dat als Tjalling ze in de lange lijnen heeft, dan kunnen ze over het algemeen uitstekend marcheren. Ja, even rustig de tijd nemen, Tjalling. Je krijgt nog een tweede ronde ook straks. Ja, daar komt ze. Moet natuurlijk ook even aan uw enthousiasme wennen, maar dat hoort erbij. Kijk eens, wat een schitterende voorhand toch. En dat hele sterke achterbeen. Is het nou een topper of niet, dames en heren? Ja. En nou nog een keer voor de ereloge. Even rustig, Tjalling. Ja. Even de tijd geven tot ze haar ritme hervindt. En dan gaat ze weer. Renske Carmen van de Visserwei. En zij verdient het predicaat met ere. Wat een beweging in huis. Jongen, jongen, jongen. Fantastisch, Tjalling. Dankjewel. Ja, hij krijgt er geen genoeg van.
Geweldig mooi, deze presentatie. We zijn de middag denk ik heel mooi begonnen. Met een prachtig zonnetje erbij. En op dit hele mooie terrein hier in Harig, Manege Gaasterland. En volgens mij is dit wel weer voor herhaling vatbaar voor volgend jaar. Dan krijgen we de hele groep weer terug in stap. En dat is dan ook eigenlijk het défilé van deze hele mooie collectie Friese paarden. Van 8 jaar tot bijna 20 jaar. Daarbij moet ik nog even vermelden dat 218 bijschrijving Reza S. Alles wat ze kan behalen op haar papier heeft staan volgens mij. Model, sport, preferent en prestatie. 17 jaar. Hier vandaag ook aanwezig. En daar zijn we natuurlijk heel blij mee dat de eigenaren toch maar het initiatief nemen om ze mee te nemen de baan in. Wij stappen ze rond. Nu. We gaan ze straks opstellen. En dan willen we graag ook even de eigenaren van deze paarden bij die merries. En die krijgen een bosbloemen van het stamboek. Dus als u als eigenaar graag klaar wilt gaan staan. Zo gauw we de collectie hebben opgesteld. Dat u dan snel bij uw merrie gaat staan. We hebben de merries mooi aan het rondstappen. En dan is het misschien wel mooi dat we tijdens het rondstappen van deze unieke collectie merries binnen ons stamboek even het woord geven aan onze voorzitter Detlef Elling. Ja, dankjewel Dick. Ja, dames en heren, geachte leden, hartelijk welkom op deze mooie locatie, Manege Gaasterland. Hartelijk welkom op de centrale keuring 2021. Ik moet zeggen, ik was een beetje zenuwachtig vanmorgen. Ik ben 3 keer rondgestapt. Ik hoorde geen klachten van mensen, geen klagen. Dat was een beetje vreemd voor mij, maar ik vind het fantastisch. Als ik zo kijk, dat we gisteren en vandaag 3, 4 keer meer mensen op het terrein hebben als gewoond in Drachten. Als ik kijk dat we 2 dagen rond 220 paarden kunnen genieten en bekijken, vind ik het toch dat we het samen hebben goed gedaan. Wij hebben moeilijke tijden achter de rug. Ja, daar meen ik niet alleen corona mee, ook andere dingen in ons stamboek, maar wij zijn op de goede weg. Ik wil zeggen, geniet van de mooie paarden, geniet van het mooie weekend en succes en nog verder een fijne verloop van deze keuring. Dankjewel. Keurig gesproken, fantastisch. Dankjewel Detlef. En door het Fries paardenstamboek gaat Detlef alleen maar beter Nederlands praten. En leuk dat we deze collectie nog even rond laten stappen. Maar dan mogen we ze zo op gaan stellen, denk ik. Wat is er?
En dan eigenaren van de merries, houdt u gereed, kom naar uw merrie. U krijgt een prachtige bosbloemen en wij als stamboek zijn ontzettend blij dat u moeite heeft genomen om met deze mooie merrie hier naar Harig te komen. Eigenarenmerries, u mag in de baan komen. Zoek even uw paard. We hebben de groep compleet. En wat ben ik ook blij dat de eigenaren snel bij hun paard gaan staan. Dan hebben ze allemaal. En dan geef ik het woord aan Jan Hellings, die even iets over deze groep gaat vertellen. Dankjewel. De modelmerries. Nou, we hebben hier gigantisch van genoten. Ook de paarden, denk ik, die lieten zich heel goed zien, waren blij. Echt goede bewegers. Dus ik denk dat voor ons stamboek moeten we daar blij mee zijn dat we zo'n kwaliteit hebben. We hebben een hele grote groep modelmerries. Ze staan allemaal goed in het rastype, ook langgelijnde paarden. Allemaal goede kwaliteit in de benen, dat zien we graag. Meestal allemaal makkelijk stappend. De paarden kennen ook het spelletje, weten wat er moet gebeuren. En ze gingen fantastisch in de draf. Dus ik denk complimenten voor de eigenaars en de trainingsstallen. En ook de fokkers, niet te vergeten. Ik ga ze niet één voor één langs, want dan gaan we een beetje in de details verzuipen. Maar we gaan er toch twee doorverwijzen naar de kampioenskeuring. En zijn degelijke merries, er zit ook qua leeftijd een beetje verschil in. Maar vooral het vermogen in de achterhand, het dragend achterbeen, het mooi ondertredend achterbeen met veel balans heeft ons dit besluit doen nemen. Dus de paarden die voor ons naar de kampioenskeuring zijn, dat zijn de nummers 203 en 207. Eigenaars gefeliciteerd. We wachten even dat de linten geplaatst zijn door het bestuur van het KFPS. En er zullen een aantal mooie foto's gemaakt worden met de eigenaren bij deze prachtige merries. Van 8 jaar tot bijna 20 jaar. Een geweldige rubriek. We gaan zo de ereronde even opsplitsen. We gaan de ereronde doen. Eerst de merries aan de hand. Dus even voorbrengers. Merries aan de hand doen we eerst. En daarna doen we de merries in de lange lijnen. Dus we splitsen het even op. Anders wordt de groep wel heel groot om in één keer rond te draven. Geweldig. De bloemen zijn in ontvangst genomen. Graag zouden we dan de eigenaren weer
buiten de baan willen hebben. We willen absoluut geen ongelukken hebben. Het gaat zo mooi. Ik zal maar niet zeggen wat Agen zegt over zijn vader, maar... Even de eigenaren graag uit de baan. Eigenaren uit de baan. En dan gaan we zo de ereronde doen met de paarden aan de hand eerst en als tweede de lange lijnen. We wachten even tot die groep uit de baan is en dan krijgt iedereen zijn recht. En kan iedereen zijn eigen presentatie doen. 203 en 207 zien we vanmiddag terug. Aan de hand, mogen eerst en lange lijnen laten we even staan. Even rustig ertussen uitkomen. ...203, 207 zien we vanmiddag terug. Geef ze een applaus, deze modelmerries. En we wachten even. 215. En dan gaan we weer een muziekje eronder gooien. De laatste. Ja, nu geef ik het woord aan Henk. Hij gaat weer op zijn luchtgitaar spelen. En dan komen de showbinken nog een keer voorbij op de fantastische klanken van mijn grote vrienden van Status Quo. Een keer rond, dames. Kom op, nog één keer voor de tribune langs. Laten we nog even genieten van deze merries. Kijk, geniet en huiver van de top van onze modelmerries. 17 jaar oud, 218. Model sport, preferent prestatie. Ja, kijk die Jasper van Manen nog eens even. Met 208, fantastisch. En Tjalling de Boer, niet stuk te krijgen. Een lust voor het oog blijft het toch. Prachtige afsluiting van de presentatie van de top van ons stamboek, de modelmerries. Dankjewel. En als ik het goed begrijp, Marijke, gaan we nu de jongfokker van het jaar doen. En zou ik dan ook graag een afvaardiging van het Jong KFPS in de baan willen hebben. Oh. Sietske Venje. Sietske, je mag mee. Een heel mooi initiatief wat voor een aantal jaren terug is ontstaan. Hoe gaan we de jeugd ook stimuleren om te houden van het Friese paard? En destijds is het Jong KFPS ontstaan. Sietske Venje inmiddels voorzitter van het Jong KFPS. Zij gaan onthullen wie de Young Breeder of the Year wordt. En ik geef daarbij de microfoon eerst aan Miel. Dankjewel Dick. Ja, wat hebben we het prachtig vandaag. Fantastisch weer en hoge opkomst, zijn we heel erg blij mee. En we zijn nu op een moment aangekomen wat heel spannend is voor jonge mensen. Jonge mensen hebben we nodig binnen de vereniging. Het fundament onder onze vereniging zijn toch de fokkers. En het Friese paard bestaat alleen maar bij de gratie van fokkers.
En wat is er dan mooier dan jonge mensen enthousiast zien te maken voor de fokkerij? En laat dat precies zijn wat Jong KFPS doet. Hier naast mij staat Sietske Venje, voorzitter van Jong KFPS. En Jong KFPS is een fantastische club met ruim 400 leden die zich met heel veel energie en positiviteit inspannen voor het Friese paard. Ze organiseren leuke evenementen, geven informatie over hoe je kan fokken en het gebruik van het Friese paard. En ik zou dus eigenlijk ook iedereen willen oproepen die jong is of die zich jong voelt, om zich aan te melden bij Jong KFPS. Hun website is jongkfps.nl en ze staan hier ook heel zichtbaar vandaag met een stand. Ik wijs er even naar. Ja, er wordt ook gezwaaid daar. Ga daarheen, meld je aan, word lid en word onderdeel van deze prachtige vereniging. Start met fokken. Voor een jonge persoon niet altijd makkelijk om te starten, maar ga het gesprek aan en er is meer mogelijk dan je denkt. Dan komen we nu bij het moment dat we een prijs gaan uitreiken. Namens het stamboek is er voor de jonge fokker een bon beschikbaar om een volgende dekking van een dekhengst uit te zoeken. Die zal ik zo meteen aan de winnaar overhandigen. En bij deze geef ik graag het woord aan voorzitter Sietske Venje. Dank je, Miel. Ik zal direct met de deur in huis vallen. De jonge fokker van dit jaar is Denise Klap. Ik wil je vragen om even naar voren te komen. Ja. Daar is ze. Terwijl ze de banen loopt wil ik u graag wat vertellen over Denise. In 2015 is zij samen met haar man lid geworden van Jong KFPS. En zijn fokken paarden met hun stal PD, Peter en Denise. Dit jaar hebben zij 3 succesvolle paarden gepresenteerd op de keuring. Behoorlijk succesvol kan ik wel zeggen. Dat is op de Fokdag Oosterland geweest van Fokvereniging Het Friese Paard Zuid-Nederland. Te beginnen bij het Veulen. Quinty PD van de Zwarte Pronker, zeg ik het goed? Mooi. Een eerste premie kreeg dit Veulen. Dat niet alleen. Ze was het beste merrieveulen. Ze was jeugdkampioen en reserve Fokdagkampioen. Fans! Dan is er Fenna, PD van de Zwarte Pronker. Een stamboek derde premie merrie dit jaar. Als klap op de vuurpijl Isa PD van de Zwarte Pronker. Een merrie, eerste premie. En presentatie op de centrale keuring gisteren. Op diezelfde keuring waar Quinty reservekampioen was, was zij de dagkampioen. Wat een feest, kan ik me zo voorstellen. Opvallend is dat wederom een jonge fokker uit het zuiden is. Het was een spannende wedstrijd, veel deelnemers. En je hebt terecht gewonnen, ik vind het fantastisch. Van harte gefeliciteerd. Dankjewel, Sietske Venje, voorzitter van dit leuke onderdeel van het KFPS, Jong KFPS. En Denise natuurlijk van harte gefeliciteerd met deze prachtige prijs. En wat Sietske ook aangaf, de jeugd moeten we het ook weer van hebben. En wat ook gezegd werd, het moet ze ook mogelijk gemaakt worden. De bloemen worden in vangst genomen uitgereikt door Detlef namens het KFPS-bestuur. Jong fokker van het jaar 2021, Denise Klap. Geef haar nog een applaus en dan gaan ze zo'n hele mooie ereronde maken. Nee, grapje. Hoeft niet, Denise. Dankjewel. Wat vind je van deze prijs, Denise? Ja, ik had de vraag al verwacht en ja, ik ben heel trots. Ik vind het heel leuk dat wij ook in het zuiden zo goed met de Friese paarden mee kunnen doen. En ja, eigenlijk onze hele levensstijl dan ombouwen en dat dan hier zo gewaardeerd wordt. Dankjewel, Denise. Het zijn denk ik mooie woorden. Heel veel succes in de toekomst met de fokkerij. Gaat zeker lukken. Dankjewel, ook Jong KFPS. En dan gaan we weer verder met het volgende onderdeel. En ik zag dat het weef een beetje werd ingezet, maar die eindigde al wel weer snel. Misschien kan hij nog wel een keer weer nieuw ingezet worden.
Eigenlijk moet je andersom en dan voor de hoofdtribune voor de foyer langs. Ik ben benieuwd of ze nog uit de stoel te komen. Goed, dan gaan we beginnen zo dadelijk met een heel interessant programma-onderdeel uiteraard. De modelverklaring, de mogelijke voorlopige modelverklaring, zou je eigenlijk moeten zeggen. We komen binnen in de volgorde 178, 180, 181, 182, 184, 185, 187, 192, 194, 196 en tenslotte 197. Dat is op dit moment de volgorde en dan gaan we eens kijken hoe die strijd zich gaat ontwikkelen. De jury betreedt het middenterrein, mevrouw Corrie Terpstra, Piet Bergsma en Jan Hellings, alle drie lid van de inspectie van ons stamboek. En zij gaan dit onderdeel voor hun rekening nemen. Een spannend moment voor zowel fokkers, eigenaren als mede de trainingsstallen en de heren en dames voorbrengers. Die natuurlijk de afgelopen periode uitstekend werk hebben geregeld om de paarden op deze manier hier in de keuringsbanen van morgen voor te stellen. Dan gaan ze er weer uit en dan komen ze één voor één weer binnen. Spanning voelbaar langs de kant en natuurlijk ook hier binnen in de piste. Want ja, dit is het moment waarop je een bepaalde status kunt verdienen. En dan nog, er zijn erbij die hebben al een voldoende verrichting afgelegd. Die zouden eventueel dan ook definitief model kunnen worden verklaard. Maar dat geldt niet voor alle deelnemers. En die moeten dientengevolge allereerst zich nog bewijzen in een ABFP-test, dan wel een IBOP-proef met voldoende scores. Dat is heel kort samengevat waar het om draait bij het verkrijgen van het definitieve modelpredicaat. En de allereerste en hoogste eis is natuurlijk het exterieur. Maar uit het feit dat ze dus hier al zijn uitgenodigd, geeft al aan dat ze qua model en bouw en beweging al aan hele hoge eisen voldoen. Maar nu worden de kleine verschillen toch ook nog meegenomen in een eventueel definitief oordeel. Maar dat gaan we natuurlijk straks vernemen van de woordvoerder van de jury. Opgesteld 178. Talina van de Marne. Geboren in 2014. De vader is Tjalle 454, de sportelite en preferente triple E-hengst. Moeder Merel van de Marne, ster preferent. Moedersvader Jasper, fokkereigenaar D. van Voeken te Bolzwart.
De eerste dus van 11 kandidaten voor een mogelijke modelverklaring in aanmerking komend. Deze 178, Tjalle maal Jasper. En u mag best applaudisseren, dames en heren, als er aanleiding voor u mocht bestaan. Geen enkel bezwaar. In aantocht 180. Veronique, een kroonsport AA merrie uit 2014. De vader is Beert 411, sportpreferent. Moeder Douina van de Goederee was finalist Pavo Friso bokaal in 2015. Moedersvader Norbert. Fokker mevrouw A. Postma Doezem. En in eigendom bij de familie Postma van der Meij, eveneens te Doezem. Beert maal Norbert. Mededeling voor de tweespanrijders. We lopen iets achter op het tijdschema. Maar we hebben natuurlijk wel graag dat u straks klaar staat om, als het zover is, om de piste dan wel zo snel mogelijk te kunnen binnenkomen. En deze merrie zou bij een eventuele modelverklaring die status ook definitief kunnen verkrijgen, getuige het feit dat ze al een voldoende IBOP van 78 punten totaal heeft gescoord, met ook ruime gemiddelden op stap, draf en galop. ...161 in aantocht. Oh, sorry, 181 uiteraard. Vita SA. Kroonsport Triple A. Geboren in 2014. De vader van Vita is Norbert, meervoudig kampioen. Ooit bij Van Manen staande in Ede. Moeder Nista van Sinada, moedersvader Beert, fokkereigenaar A. van Derper in West-Vleteren. Ook een voldoende score behaald al reeds in de IBOP
83 punten totaal, vandaar ook die triple E score. We bepalen ons bij de presentatie van Vita SA. Norbert keer Beert. Spanning alom voelbaar langs alle zijden van de piste. Toch wel naast natuurlijk straks de verkiezing van de algemeen kampioen 2021, toch deze modelverklaring wel een van de absolute hoogtepunten in het programma vandaag. De volgende kandidaat voor een eventuele modelverklaring op deze zonovergoten piste hier in het schitterende Gaasterland. Vandaag een fantastisch decor voor de centrale keuring 2021. ...182. Er is niet zomaar wat, het is een Tjarina. Tjarina Diana AB. Een kroonmerrie met een dubbel A. Geboren in 2014. Vader Alwin 469, eveneens sport met een triple A. Moeder Diana B. En die is nog van de legendarische Heinze 354. Ooit gefokt door Boer Rijinga in Drachten. Fokker van deze Tjarina Diana AB is mevrouw Kuipers-Brouwer in Jelsum. En hij is in eigendom bij mevrouw Catherine Swan in San Sebastian. En ze heeft de score behaald onder het zadel van 79 punten.
Ja, het steekt ontzettend nauw bij zo'n presentatie in zo'n grote piste. Paarden moeten natuurlijk ook op die lange lijnen met name toch ook voldoende in balans blijven. En een hele aansprekende draf laten zien om kans te maken natuurlijk op zo'n predicaat. Het is niet zomaar voor elkaar, dames en heren. En in het verleden behaalde resultaten geven geen garantie vandaag. We gaan over naar 184 als het goed is. Lopke M. Kroon, dubbel A. Geboren in 2011. Voor het vaderschap tekent die imponerende, grote, imposante Pier 448. Eveneens sport met een dubbel A. Uit een Tetse 394 moeder genaamd Marit K. Fokker C.J. van der Made in Lage Zwaluwen en in eigendom bij S.J. Kat BV in Egmond aan den Hoef. En heeft een totaalscore voor de IBOP staan van 77,5 punt. Vandaar ook uiteraard dat kroonpredicaat. En dan probeert zo'n merrie natuurlijk vandaag middels een sprankelend optreden hier zo dadelijk om toch ook die modelstatus te verwerven. Maar dan moet er nog wel wat gebeuren. Het team van de Nieuwe Heuvel onder aanvoering van Tom Volmer en Edwin Gorter. Een samenwerkend duo gedurende al vele jaren. En Tom steeds meer de plek van vader Jan innemend, zoals dat vroeger met Jan zelf gebeurde toen hij vader Herman opvolgde. En dat was destijds eigenlijk de eerste buiten Friesland die een Friese hengst op het station hadden staan in Lunteren. De bekende Lammert 260. De eerste Friese hengst bij de Nieuwe Heuvel destijds in Lunteren. Waar blijft de tijd? Een bekende verschijning in de ring, Piet Sipma. Natuurlijk jarenlang ook heel actief in de Friese paardenwereld. Zeer bekend ook als voorbrenger. Vele kampioenschappen ook behaald. Hij presenteert hier 185 Nelia L. Kroon Triple A. Geboren in 2012. Vader Norbert 444. Uit een beertmoeder. Sophie L. eveneens kroon met een triple A status.
Fokker-eigenaar mevrouw I.P.J.M. Leemans Veugen in Maarhezen. IBOP score 82 punten. En samen met de Berendmeester probeert Piet Sipma die Nelia L. natuurlijk perfect neer te zetten en te presenteren aan de jury. De eerste klap is een Daalderburg, zei Piet altijd. ...187, volgende kandidaat. Heel monter de wereld inkijkend. Nokomis du Grand Hersey. Kroon AAA, geboren in 2012. De vader is Velle 422. De moeder een Olofdochter genaamd Perfecta. Fokker Harras du Grand Hersey in Coulimiers. Eigendom van Isabel Rakin in Rochaan. En een IBOP-score van 78,5. En ook deze deelnemer onderstreept weer ons internationale karakter. Leden over de hele wereld in meer dan 70 landen. Ik heb het vandaag al een keer eerder aangegeven. Het onderstreept de enorme populariteit wereldwijd van ons Friese paard. En wie had dat halverwege de jaren 60, toen ze op de meeste boerderijen als werkpaard werden afgeschaft. En de overgebleven paarden een hele donkere toekomst tegemoet gingen. Zo leek het althans. Maar gelukkig hebben we het tij met elkaar als liefhebbers en fokkers weten te keren. En hebben we vandaag de dag een toonaangevende rol in de wereld waar het gaat over het Friese paard.
Het is uitgezwermd over alle continenten die u maar kunt bedenken. En dat is de verdienste van ons allemaal. We gaan naar 192. Opnieuw het team van de Nieuwe Heuvel in de piste. Valentina van de Ridderdiek. En dan zijn we in Hartwerd in Friesland bij de familie Duiven-Lettinga. Deze kroon sport en AAA-merrie is geboren in 2014. Stamt af van oud-kampioen Alwin. Uit een Fritse moeder Winnie Utemar, een sterdochter dus van Fritse. Fokker mevrouw Duiven-Lettinga in Hartwerd. En tegenwoordig in eigendom bij Jaap van der Meulen in Broek-Noord. En een tweetal scores op papier van 83,5 en 77 punten. Royaal voldoende om in aanmerking te komen voor een eventueel modelpredicaat. De modelverklaring staat op het spel tijdens deze presentatie van een 11-tal kandidaten voor dat predicaat. Staan er de hele dag al, hoor, moet je zeggen. Staan er de hele dag al, toch? Ze stonden er de hele dag al, Tom.
We gaan naar 194, dames en heren. Verona van Schweltsje Staten. Zo mooi achtervoegsel. Een kroonmerrie met een dubbel A achter de naam. Geboren in 2014. Vader is de hele rastypische Epke 474 Sport Elite Triple A. Moeder Fleur van Schweltsje Staten, want dat klinkt zo mooi vind ik. Ster Sport met een dubbel A. Moedersvader Jerke 434. Fokker familie Eilander in Leek en in eigendom bij de heer R.W.J. Meijer te Zierikzee. Een drietal scores op papier vanuit de ABFP 77, 80,5 en 74,5. Team Chardon belast zich in dit geval met de presentatie. Jelmer Chardon als aanjager en Reinder Agricola die deze Verona zal laten rondgaan in stap dan wel draf. Zo dadelijk nog een tweetal merries te gaan en dan komen ze in stap, in groep weer terug. En dan wordt het spel naar een absoluut hoogtepunt gebracht middels een eventuele aanwijzing. En dan loopt de spanning nog verder op dan dat hij nu al doet, want je voelt het langs de kant. Men zit zeer ingetogen en gespannen langs de kant de verrichtingen van deze kandidaten te bekijken. En soms uiteraard ook te bewonderen. Maar je voelt toch een zekere spanning hier in dit hippiecentrum Gaasterland bij deze mogelijke modelverklaring. Epke keer Jerke. We gaan naar het slot van deze voorlopige modelverklaring. Nog 2 te gaan, 196 zo dadelijk en vervolgens 197. Het team van de Nieuwe Heuvel presenteert Tamke van Nico Stables. Kroon AA, geboren in 2014. Vader, destijds verrichtingstopper met hele hoge cijfers, Uldrik 457, een triple A-status. Moeder Evelien Janneke B, een model in sport AA. Fokker, de heer JFM van den Boogaard in Weert. En deze Tamke is tegenwoordig in eigendom bij de familie Tank in Vragender. Totaalscore in de IBOP 78 en een halve punt.
Even in de driehoek stappen. Met aan de teugels Edwin Gorter. Al jaren werkzaam ook op de Nieuwe Heuvel. Het gerenommeerde bedrijf in het midden van het land, gelegen in Lunteren. En een eentje verderop vind je dan de firma Van Manen in Ede. Ook een gerenommeerd hengstenstation. En dan hebben we nog Bertus Tonen natuurlijk in het zuiden. In Sint-Antonis meen ik. Of Maren Kessel natuurlijk, ja. Maren Kessel, familie Tonen. Jarenlang ook Teunis op het station. En zo is het Friese paard uitgezwaaid naar alle richtingen die ons land ook maar rijk is. Een aarzelend applausje op de tribune. Het mag gerust ietsje harder. Dat is geen enkel probleem als u daar behoefte aan zou hebben. Tamke, de Uldrik maal Jorren. De laatste kandidaat voor dat o zo gewenste predicaat. Heb je een modelmerrie op stal? Ja, dat is het hoogst haalbare wat je als fokker naast het fokken van een stamboekhengst. Dat zijn eigenlijk de twee ultieme dromen die iedere rechtgeaarde fokker natuurlijk najaagt. En dat doen ook de deelnemers vandaag natuurlijk allemaal. En sommigen slagen daarin. Zoals bijvoorbeeld Stan Derksen, die hier nu staat met deze Tjitske van stal Bellefleur. Kroonmerrie dubbel A, geboren in 2014. Vader oud-kampioen, de preferente Beert. Moeder Ditske 2D, ster en preferent. Moedersvader Maurits, fokkereigenaar W.H. Derksen in Oosterhout. Met een mooie score van 80,5 punt in de IBOP. En ik zei het u, de droom van iedere fokker, die werd waar voor Stan Derksen die hier staat. Hij fokte Mathies 504. En dat is maar voor weinigen weggelegd. Het fokken van een goedgekeurde stamboekhengst. En die Mathies is uiteraard te vinden bij de gebroeders Van Manen in Ede. Enig geroezemoes langs de kant. De spanning gaat naar een absoluut hoogtepunt. Een kookpunt zou ik bijna willen zeggen. En als deze presentatie dan voorbij is, komen ze allemaal weer terug in stap. En wordt nogmaals gekeken naar een aantal aspecten door de jury. Mevrouw Corrie Terpstra en de heren Hellings en Bergsma. En dan geef ik zo dadelijk met alle genoegen het woord aan mijn collega Dick Brummel, die de slotakkoorden van deze ouverture voor u gaat onderschrijven. Beert maal Maurits, Tjitske van stal Bellefleur. Oh.
Dat was Tjitske van stal Bellefleur. Dick, het woord is aan jou. Dankjewel Henk voor de toelichting van deze merries. En dan krijgen we de groep weer in stap in de baan. Dat is natuurlijk een van de spannendste momenten van de dag. Natuurlijk, straks het kampioenschap ook. Maar modelverklaring, dat is toch wel iets heel bijzonders. Natuurlijk was het al mooi dat je uitgenodigd werd om hier vandaag te zijn. En dan is het natuurlijk geweldig als je dan vandaag op deze keuring hier in het mooie Harig komt. En dat je dan ook nog uitgenodigd wordt om vanmiddag mee te doen voor misschien wel het modelschap. Maar ik heb het al vaker gezegd en dat geldt natuurlijk ook een beetje voor de kroonverklaring. Dat is niet iets wat maar zo weggegeven wordt binnen het stamboek. Het paard moet aan vele eisen voldoen, zowel qua beweging als exterieur. En dat is niet voor allemaal weggelegd. Ze stappen mooi rond. En dan geef ik zo de jury de microfoon. En die zal aangeven welke merries in de baan mogen blijven en zich mogen opstellen. En die dus model worden. Achter de modelverklaring aan gaan we redelijk snel door met het kampioenschap tweespannen. En zoals u kijkt, ze worden nog even weer kritisch bekeken door de jury. En zoals u ziet, ze worden nog even nauwkeurig bekeken in de stap. Ze zijn vanmorgen al een keer in de baan geweest. En naar aanleiding van dat resultaat zijn ze natuurlijk uitgenodigd vanmiddag voor het modelschap. En natuurlijk worden de resultaten van vanmorgen ook wat meegenomen. En bekijkt men ze nu weer eens.
De twee spannen staan inmiddels al bijna klaar op het voorterrein. Om zo hun kunsten te vertonen straks in de baan. Volgens mij is de jury er bijna uit. En zal ik dan zo de microfoon aan de voorzitter geven. Het zal straks ook een hele mooie rubriek zijn, de twee spannen voor de Friese Chase. Ze staan al klaar bijna op het voorterrein. Tussen de model en de Friese Chase hebben we nog een klein intermezzo. Maar het duurt een paar minuten. Ik geef de microfoon aan Piet, hij kan. Piet Bergsma, hier heb je de microfoon. Ja, dankjewel. We hebben even goed de tijd genomen om toch deze paarden te bekijken. Modelverklaring is toch het hoogste predicaat wat je kunt halen bij deze exterieurkeuring. En ja, het werd ons niet echt heel gemakkelijk gemaakt. Paarden die allemaal stuk voor stuk goede kroonmerries zijn. Maar modelverklaring is natuurlijk, model is wel het hoogste wat je kunt halen. Dus tussen een goede kroonmerrie en een goede modelmerrie zit toch nog wel verschil in. Ik begin met nummer 178. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een jeugdige uitstraling nog. Het is heeft een verticale hals, ook een sterke bovenlijn. Een paard wat makkelijk stapt en ook heel lichtvoetig bewoog. Dit paard wordt vandaag model verklaard. Nummer 180. Dat is ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Een ietsje zwaarder in de hals, hoofd-halsverbinding. Ook een ietsje zware hals heeft. Sterke bovenlijn, ook een goed gevormd kruis. De stappen was voldoende en ook makkelijk stappend. Paard met veel ras. In draf zou je ook misschien iets meer tot dragen kunnen komen, maar al met al exterieurmatig en ook het rastype meegenomen. En de beweging waren voldoende. Dit paard wordt vandaag ook model verklaard. Nummer 181, paard wat misschien wat edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een lange hals die goed gevormd is. Schouder ligt er goed in. In het middenstuk, vooral kruislenden in een partij, zou het paard ietsje sterker mogen zijn. Kruis is iets afhellend. De stap zouden we graag wat ruimer zien en ook iets krachtiger. In draf zou het paard wat lichtvoetiger kunnen zijn en ook iets meer over de rug mogen komen. Dit paard wordt vandaag geen model, een goede kroonmerrie. Nummer 182, een grootramig paard, edel in zijn hoofd, voldoende lengte in zijn hals, ietsje stijl in het schouder, sterke bovenlijn, ook het kruis is goed van ligging. De stap was voldoende ruim en had ook tact. In draf was het paard, zou je misschien iets opwaartser kunnen draven, had wel een goed achterbeengebruik. Ook dit paard wordt vandaag model verklaard.
Nummer 184. Paard zou iets eerder in zijn hoofd mogen zijn. Is iets horizontaal in zijn hals. Is voldoende sterk in de bovenlijn. Kruis is wat hellend. Paard is ook iets recht in zijn achterbeen. De stap zou ruimer moeten zijn, ook iets meer tact moeten kunnen hebben. In draf zou het paard ook iets meer te dragen kunnen komen voor een modelmerrie. Voor een goede kroonmerrie was het allemaal goed, maar voor een modelmerrie willen we toch iets meer zien. Nummer 185. Ook een paard met een lange hals. Voldoende edel in zijn hoofd. Een schouderligging die gewenst is. Voldoende sterk in de bovenlijn. Ook kruis wat voldoende lengte heeft. Paard stapte voldoende ruim en ook met voldoende kracht. Had een goede stap. In draf zou je misschien iets meer te dragen kunnen komen in de grote baan. Maar al met al van een goed model. Een goede beweging. Je paard wordt vandaag ook model verklaard. Nummer 187. Paard wat misschien iets eerder in zijn hoofd zou mogen zijn. Een lange hals heeft met iets onderhals. Paard is wat onderstandig. Heeft een sterke bovenlijn. Kruis-lenden-aansluiting misschien ietsje sterker mogen zijn. Kruis is wat afhellend. In stap zou het paard wat meer ruimte moeten maken en ook iets meer tact kunnen hebben. En ook iets meer spronggebruik kunnen hebben. De draf was iets neerwaarts en op de voorhand. Vanwege de bewegingen vandaag geen model. Goed paard. Een goede kroonmerrie. Dan krijgen we nu 192. Een paard wat edel in zijn hoofd is. Ook een lichte hoofd-halsverbinding heeft. Een hals die iets verticaal is. Voldoende sterk in de bovenlijn. Kruis heeft veel lengte. De stap was ruim en ook goede tact erin. In draf, in de grote baan zou je misschien iets meer te dragen kunnen komen. Maar al met al een modelmerrie voor vandaag. Gefeliciteerd. Nummer 194. Een paard met een edel hoofd. Een lichte hoofd-halsverbinding. Ook een lange hals die iets horizontaal is. Voldoende sterk in de bovenlijn. De kruis heeft ook voldoende lengte. Paard wat heel makkelijk stapte en ruim stapte. In draf zou je misschien iets meer te dragen kunnen komen. Maar vandaag ook model. Paard nummer 196. Ook een paard voldoende edel in zijn hoofd. Ietsje zwaar in zijn hoofd-halsverbinding. Voldoende lengte in de hals. Is iets voldoende verticaal. Ook in de bovenlijn is hij voldoende sterk. Paard wat misschien iets ruimer zou kunnen stappen. Maar een paard wat over de benen in draf heel lichtvoetig ging. En ook met veel ruimte. Vandaag ook model. Nummer 197. Paard met veel front, lange hals, edel in zijn hoofd, sterke bovenlijn, kruis zou misschien iets meer lengte kunnen hebben. Paard wat makkelijk stapt, ook ruim stapt. In draf in de grote baan had hij misschien iets moeite met de balans in draf, maar al met al vanwege ook een hele goede stap en een heel goed exterieur. Ook model vandaag. Gefeliciteerd. Dankjewel Piet voor de uitleg.
Graag de eigenaren van de paarden erbij. Het is natuurlijk een moment, een gedenkwaardig moment. En even een verzoek aan, ik weet niet of hij nog aanwezig is, Sjouke Bootsma, zou je even willen melden bij ringmeester bij Rijn. Sjouke Bootsma, zou je even willen melden bij Rijn. We hebben je nog even nodig zo, voor de rubriek. Van deze paarden wordt de nummer 178 en 194 uitgenodigd voor de kampioensring. Dus 178 en 194 worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. 178 en 194 zien wij vanmiddag terug voor het kampioenschap. En zo ga je vanmorgen naar de keuring met een kroonmerrie. En ga je vanavond naar huis met een modelmerrie. Fokkers, eigenaren, van harte gefeliciteerd. De bloemen worden in ontvangst genomen. En ik kan u vertellen, dit is altijd een geweldig moment als je daar staat. Je maakt dit ook niet zo heel vaak mee, kan ik u vertellen. Acht kersverse modelmerries. Een geweldig moment. Die blijdschap op de gezichten van de eigenaren van deze mooie paarden. Hier doe je het toch een beetje voor. En dan wachten we eventjes tot de eigenaren de baan hebben verlaten. Dan gaan we ereronde maken. De tweespannen staan al op voorterrein.
178, 194 zien we graag terug in het kampioenschap. Dus Jelmer, 194 ook. We krijgen deze merries nog een applaus. De nieuwe modelmerries, en dan mag u rustig even voor gaan staan. En muziek eronder natuurlijk van de firma Koopmans. We gaan er niet zo heel veel tijd aan besteden bij Sjouke, want je bent een man van niet zo heel veel woorden volgens mij. Maar een man van op tijd bij de baan zijn. Dat was altijd belangrijk bij jou als functie ringmeester. 80 jaar. Vanmorgen zei hij toch, het worden toch wel lange dagen. Maar ik vind het heel knap dat je het zo lang hebt gedaan. Ik denk dat we er ook heel trots op mogen zijn. Op zulke mensen die zo lang de vereniging steunen. Ten eerste wil ik een applaus voor Sjouke. En dan geef ik de microfoon. Kan nog wel iets harder, denk ik. Hij zegt het is nog niet helemaal het einde. Ik ga straks de IBOP nog wel doen. Wie weet verandert het nog weer. Nee, zegt hij heel. Ik geef de microfoon aan Roelof Bos van het bestuur. Zo, Sjouke, wij komen beide van de klooi. Maar daar leer ik het nou even bij, want we zijn toch heel internationaal bij wij worden. En vandaag helemaal, dan staan we hier met mensen uit alle omstreken. En dat ook een stukje dank naar jou voor alle jaren dat je voor het stamboek, in ieder geval als ringmeester, actief bent geweest. Je was een man van achter de schermen altijd goed voor elkaar. Ik begreep ruim 12 jaar, maar vanuit de vakvereniging, want nou, zo kennen wij eigenlijk elkaar nog veel beter. Vanuit vakvereniging Bluis nog vele meer jaren. En dan, dan ga ik ook weer terug naar gesprekken die ik met Henk Dijkstra ook wel eens heb gehad. Van Sjouke, Sjouke is niet te houden. Sjouke, dan komt alles op klaar. Bij Sjouke komt alles op tijd. En soms moet ik af en toe de walkie-talkie ietsje zachter zetten. Want dan weet ik het wel, dan moeten ze komen. Maar het mooie is van tot nu toe, het is altijd heel super goed gelopen. En wat dat betreft ook namens Blauwe Huis en ook een klein beetje in deze vorm. Maar vooral namens KFPS. Heel verschrikkelijk veel dank voor alle inzet die je gedaan hebt. Achter de schermen, nu even voor de schermen. Ik denk dat jij jou kende, dat je liever daar bent. Maar wel op deze manier nog een fantastisch dank namens ons. Dankjewel. Waarderende woorden voor afscheidnemend ringmeester Sjouke Bootsma. Natuurlijk niet met lege handen de piste gaat verlaten. U heeft hem natuurlijk al heel rijkelijk beloond met applaus. En mag ik alvast een heel aantrekkelijk volgend programma onderdeel bij u aankondigen. Het Nederlands kampioenschap tweespannen Friese paarden voor de Sjees. En mag ik de eigenaren van 3-jarige merries die straks gaan deelnemen aan het kampioenschap van de 3-jarigen ook alvast oproepen om deze paarden in de vooropstelling in gereedheid te brengen. De jury is aanwezig onder voorzitterschap van oud-Workumer Harry de Jong, Johan Holtjes, Ilse Niesing en aspirant Sjouke de Groot. Die gaan zich bezighouden met dit Nederlands kampioenschap. En we hebben 6 tweespannen zo dadelijk in de piste.
En als ze zo dadelijk binnenkomen, ga ik ze aan u voorstellen. En, het is op zichzelf al bijzonder dat we op deze centrale keuring een nationale titelstrijd mogen gaan verrijden. Als eerste met 58 aandeciers. Tjitte en Mark, respectievelijk van Andries en Chalbert. Eigenaar Jelle van der Kooi, tevens rijder. Dan 31 met gastrijder Gert van Dijkhuizen. Maurits en Ierde van Mewis en Norbert. Zoals gezegd voorgesteld door Gert van Dijkhuizen. Dan, heel bekend in de tuigpaardensport, 67. Jasper T. en Esau van de Zonsgaten. Respectievelijk van Norbert en Jasper. En u hebt hem natuurlijk al lang herkend. Met aan de leidsels Fijke Holtrop. 184 Wart van Starking en Aaron B. Respectievelijk van Torben en Jouwe. Met aan de leidsels Augustinus Hoekstra. Dan 26 Maurits B. en Savis W. Maurits van Tjalle en Savis van Torben. Eigenaarrijder Jan Eppinga in Ureterp. En last but not least Beent en Wabe van Hessel en Beert. Eigenaarrijder Mijne Woudstra Sint-Nicolaasga. Een verschrikkelijk mooi gezicht, die traditionele aanspanning. Deze krompanelen, 2 sjezen met daarvoor bespannen die 2 schitterende Friese paarden. De dame en de heer gekleed in authentiek Fries kostuum, wat zo'n beetje refereert aan de periode 1850-1860. Een hele mooie groep en laten we hopen op een hele spannende strijd. En het is aan de jury om straks de terechte kampioen uit deze groep te halen. En dat gaat vast lukken. En u mag natuurlijk uw enthousiasme laten blijken bij het rijden van dit kampioenschap. Want ongetwijfeld hebben al deze heren en dames langs de kant veel support staan die er hopelijk een hele mooie strijd van gaan maken. Dan kijk ik even hoe ver of de jury is met inspectie, want er wordt natuurlijk heel nauwlettend gekeken of er ook zaken aan de orde zijn die niet helemaal reglementair kloppen. En daarvoor is die inspectie in het leven geroepen. De jury is klaar. En onze ringmeester Pieter Landheer heeft het zijn tot afrijden gegeven. En dan gaat het natuurlijk om een mooie strijd, om een mooi tempo. Het is geen harddraaf gebeuren. Het gaat om een mooie, gelijkmatige verrichting. Met goed bewegende paarden, mooi in het front. Mooie knieactie in het voorbeen. En een goed aantredend achterbeen. Zodat je een compleet mooi plaatje te zien krijgt. Veel enthousiasme langs de kant. En dat kunnen die paarden best hebben, dames en heren. Laten we er met elkaar een feestje van maken. De jury in dit geval, mevrouw Niesing en de heer de Jong, is al drukdoende. En de arbiter in dit geval, de heer Johan Holties, die samen met aspirant jurylid Sjouke de Groot hier rechts van mij staat. Die mogen in het geval van twijfel of verdeeldheid bij de jury eventueel het verlossende woord spreken. Ze zijn bezig met handveranderen, met aan het hoofd Jelle van der Kooi en echtgenote Mechtelt, sinds kort voorzitter van de vereniging Het Friese Tuigpaard. Gert van Dijkhuizen met Setske de Jong. Fijke Holtrop en zijn dochter Augustinus en Janneke Hoekstra. En Jan Eppinga
volop geconcentreerd om toch zo hoog mogelijk te eindigen in het klassement. En dat geldt natuurlijk ook voor Mijne Woudstra. Eenheid in een tweespan. Paarden moeten met elkaar willen vechten voor de winst. De kwaliteit is hoog en de verschillen zijn uitermate klein. En het is al bijzonder dat wij zo'n kampioenschap vandaag hier kunnen. En dan mag ik eerst binnenroepen 184, 58 en 67. Dan 31, 26 en 86. 184, 58, 67, 31, 26 en 86. En het is reglementair vastgelegd bij een kampioenschap, zeker een nationale titelstrijd, zoals die zich hier afspeelt, dat daarbij verplicht overgereden moet worden. Dus het pleit is nog lang niet beslecht. Geven de paarden even gelegenheid om even op adem te komen. En dan gaan we hopelijk zo dadelijk in een absolute finale meemaken wie straks tot kampioen wordt uitgeroepen door de jury. En dan geven we natuurlijk ook Fijke Holtrop nog even de gelegenheid om even de paarden op adem te laten komen. Want het is natuurlijk niet niks. Als je dan als derde op dit moment staat, dan wil je natuurlijk ook in zo'n barrage, zo'n overkamping, natuurlijk nog wel eens even een keer het onderste uit de kan halen. Wij gaan overrijden tot en met 67. En nou zal het heven, Fijke Holtrop. Het giet on, beste meisken. En de strijd is los, dames en heren. U mag gerust even staan hoor, dat is helemaal geen probleem. Die paarden worden alleen maar beter. Augustinus Hoekstra, vol spanning. Het uiterste van zijn paarden vragen, maar dat geldt ook voor Jelle van der Kooi natuurlijk. En die Dekselse Fijke Holtrop, die hier al eerder kampioen wist te worden. Ja, en wie vindt u dat er moet winnen? Is dat Jelle van der Kooi? Kom op, applaus. Of is dat Fijke Holtrop? Of is het toch Augustinus Hoekstra? Meld u als u vindt dat een van deze drie, en wie het dan ook wordt, het is een fantastische strijd aan het worden. En het komt aan op de langste adem. En kijk die Fijke Holtrop nog eens eventjes sturen. Wat een spanning, wat een sensatie hier in Gaasterland. En de spanning is om te snijden hier op het middenterrein. Wordt het Fijke Holtrop, wordt het Augustinus Hoekstra of wordt het toch Jelle van der Kooi? Het brons gaat naar Fijke Holtrop. En dan hebben wij er nog twee. Het zilver, dat is voor Jelle van der Kooi. En dat betekent het goud gaat naar Augustinus Hoekstra. En wat een ontlading. En wat een schitterende strijd. Harry, kom even. Pieter Landheer, onze ringmeester. Pieter Landheer. Pieter Landheer.
Ik geef het woord, als je het goed vindt Pieter, even aan de jurywoordvoerder Harry de Jong om even te vertellen hoe deze klassering tot stand is gekomen. Ja, dames en heren, namens ons ook van harte welkom. En het is toch weer een goed idee dat we de Friese Sjezen weer in de baan hebben na die 1,5 jaar. En dat iedereen kan genieten van de sport waar Friesland ook zo onbekend staat. We zijn tot de conclusie gekomen, 184 is een span wat goed in de bewegingsvorm was. De hoofden waren netjes op elkaar, ze zagen naar voren toe. En de beweging was ook wat wij graag van een span willen zien. 2, dat ene mankement, dat is een beetje dat ze bij elkaar weglopen. En niet één kant uitkijken. De beweging is goed. De derde, ook de bewegingsvorm is goed. Alleen daar is de manier om op één lijn te komen met de neusjes is nog een beetje moeilijk. En er was wat een storend element aan het linkerpaard wat de mond wat open had. En dat heeft ons toch besloten om die op de derde plaats te zetten. Keurig, bedankt Harry. Een mooie duidelijke uiteenzetting met betrekking tot de plaatsing in deze schitterende barrage met een prachtige kampioen. En ondertussen heeft de nieuwe voorzitter van het Friese tuigpaard, Mechtelt van der Kooi, de sjees verlaten om de eresjerpen behorende bij hun nationaal kampioenschap zo dadelijk te gaan uitreiken aan de winnaars. Augustinus en Janneke Hoekstra uit Sibranda Born. Sinds kort, ik denk ongeveer 2 weken, is Mechtelt van der Kooi, die hier samen met bestuurslid van het stamboek Jan Ruimakers de ceremonie protocolair voor haar rekening neemt. Bloemen uiteraard voor een gelukkige Janneke. Ik was al een beetje ongerust of ze uit de zee zou vallen. Zo enthousiast viel ze haar echtgenoot Augustinus om de hals. Het was een lust voor het oog. Een fantastische spanning was voelbaar. En ook u als publiek leefde fantastisch mee. Dit moet toch wel een absoluut hoogtepunt betekenen. Volgens mij hebben jullie nog niet eerder een nationale titelstrijd gewonnen. Nee, dit is mijn eerste kampioenschap. Dus ik ben heel erg blij. En die paarden hebben het heel druk gehad van de week. Hè. Woensdag liepen ze nog voorop met een begrafenis in de vierspan. Donderdag moesten ze hier naar de Pavo Friso Cup. Gisteren moesten ze lopen, dus vandaag weer. Maar ze waren nog in topconditie. Ik ben blij mee. Nou, het is jullie van harte gegund en het is een prachtige kroon op jullie inzet voor onze Friese paardenwereld. Gefeliciteerd. Dankjewel. En natuurlijk sluiten we zo'n kampioenschap straks af met een passende ereronde. Dat is onvermijdelijk en dat hoort ook zo. Wat een plaatje toch ook onze prachtige in Friese klederdracht gestoken lintendames. Stamboeksbestuurslid Jan Ruimakers. De prijzen zijn voor het overige al uitgereikt. Is Mechtelt alweer gezeten? Nee, nog niet. Die is nog drukdoende om die eresjerpen uit te reiken. En dan neemt ze weer plaats op de sjees naast haar echtgenoot Jelle van der Kooi. En dan kijk ik eventjes in de richting van de regie. En dan mag ik als Mechtelt weer netjes zit en niet eerder, gaan we over tot het laten horen. En u mag gerust meezingen van het nationale volkslied, het Wilhelmus. Dank u wel.
Nadat de dames en bestuurslid weer hebben plaatsgenomen op de tribune, dan gunnen we de nieuwe nationale kampioen Augustinus Hoekstra een ereronde alleen. En als hij dan hier rond geweest is, sluit de rest aan. En genieten we nog een keer van die schitterende kampioenen Wart van Starking en Aaron B. Rijdereigenaar Augustinus Hoekstra uit Siebranda-Buren. En belonen met een ovatie. Daar komen ze. En ook het zilver is natuurlijk heel eervol voor Jelle van der Kooi met Jitte en Marcus. Fijke Holtrop met Esau van de Zonsgaten en Jasper. Gert van Dijkhuizen met Maurits en Ierde. Natuurlijk ook bijzonder tevreden mag zijn 26. Maurits B. en Sabis W. met Jan Eppinga. En last but not least, Beert en Wabe met eigenaarrijder Mijne Woudstra. Wat een feest hier in de piste tijdens het Nederlands kampioenschap Friesras tweespannen. Daar komen ze nog een keer voorbij. Fantastisch, Gert van Dijkhuizen. En natuurlijk ook Jan Eppinga. Mijne Woudstra. Zij maakten het deelnemersveld meer dan compleet. Wat geweldig. Deze Friese folklore, die prachtige sjezen, die mooie klederdracht, die mooie sjees, maar vooral die mooie zwarte parels voor de sjees. Dat was weer echt genieten. En ook geweldig hoe jullie als publiek meedoen. Maar we gaan weer door met de kampioenskeuringen. We willen graag de volgende 3-jarige merries in de baan. 71, 74, 82, 85, 87, 90, 94, 97, 99, 105, 107 en 109. Voordat we de 3-jarigen, die hebben we al bijna mooi klaarstaan, hebben we nog even een klein ander intermezzo. En daarbij geef ik het woord aan onze voorzitter Detlef Elling. Dames en heren, graag uw aandacht voor het volgende onderdeel van het programma. Een speciaal onderdeel, want we gaan iemand huldigen die maar liefst 50 jaar actief was in de keuringsbaan. Een man die opgroeide met Fries paarden, zelf succesvol tuigde, hengstenhouder was en dankzij zijn ervaring in de sport ook een gedreven en rechtlijn jurylid was. Al op zijn 23e jaar stond hij in de keuringsbaan in Bolhoed, vraagt in rechte rug, zo luidt een van zijn veel markante uitspraken. U raadt het waarschijnlijk al, graag willen we Gerrit Kuipers vragen hier in de ring te komen en natuurlijk samen met zijn vrouw Sjoerdje. Zijn steun en toeverlaat die hem altijd zoveel mogelijk vergezelt. Ja, da.
Weet je nou dat ik hier was? Ik was de hele dag aan het zoeken. Ja. Hallo, Gerrit, jij kwam vorig jaar zelf in Drachten op kantoor om te vertellen dat het mooi was geweest. Je wilde niet vanuit het verzorgingshuis naar de keuring heen en weer gereden worden. Inmiddels bijna 75 jaar en gelukkig nog vitaal kun je vandaag van ons de welverdiende zilverne KFPS-speld in ontvangst nemen. Gefeliciteerd. Doen, ja? Wil je dan stikken? Ja. Oh, doe ik dat? Dit moeten we draaien. Ja? Nou, dat doet hij achteraan alleen. Dat is met nu in de grond en dan... Problemen met de... Nee, wacht, dat komt goed. Oké. Ja? Ja, nou, dat is spannend om Marijke ervoor in. Ja. Ik ben de assistent van Marijke. Ja, oh ja. Gefeliciteerd. Ik zeg nog... dank je. Ja, ik krijg nog mevrouw. Oké, ja. Gerrit, dit spel is een ervaring voor het jarenlange werk wat je hebt verzet voor het KFPS. De rol van ambassadeur die je in halve EU vervuld hebt voor het Friespaard in binnen- en het buitenland. Je hebt de tijd nog meegemaakt dat het Friespaard bijna uitgestorven was. En velen dachten dat het 90-jarige jubileum het laatste feestje zou zijn van deze vereniging. Bij het 100-jarige bestaan zat de moed en gelukkig alweer goed en jij noemt het jubileum een van de hoogtepunten van het halve EU-Friespaard. In je werk op de boerderij bewerkte je ondanks glimmende trekkers met verende stolen tot aan het jaar 2000 het land met Friespaarden. In de keuringsring was je streng en rechtvaardig en bewaakte je boven... Sorry. Je boven alles je onafhankelijkheid. Je keurt een nummer en niet de man ernaast. En kijk nu eens, anno 2021, het Friespaard floreert als nooit tevoren. En wij geloven vast dat jij ook een bijdrage hebt geleverd aan dit succes. Waarvoor onze grote dank, Gerrit. Dankjewel, Detlef. En het mooie vind ik bij Gerrit. Hij wist dit niet. En dan zien we ook Gerrit, hoe Gerrit is. Het zonnetje schijnt, maar Gerrit denkt wat goed is voor de warmte is ook goed voor de kou. Een lekkere dikke trui aan. Pet op. En dat is het typerende van Gerrit. Hij volgt zijn eigen kop, zo was hij volgens mij ook wel in de baan. Onze dank is groot. Vele jaren in de baan gestaan. Maar nu komt het nog even. We moeten Gerrit nog even in de chase zien te krijgen. Maar let op. Dat gaat hem nog goed af. En ik durf nu ook wel te zeggen, naast een zeer ervaren concoursrijder, Feike Holtrop. En misschien nog even wel leuk om te vermelden. Gerrit zelf ook tweevoudig Nederlands kampioen. 2 spannen geweest voor de chase. Dus dit komt niet zo vreemd voor bij Gerrit.
En dan komen ze nog één keer voor de tribune langs. Geef ze een geweldig applaus. Fijke Holtrop aan de leidsels. Met daarnaast Gorrit Kuipers. Ontzettend bedankt voor alle jaren die je ingezet hebt voor het Friese paardenstamboek. Ja, en dan had de master de laaien zelfs even in de hand. Nog eenmaal. Tweevoudig Nederlands kampioen geweest. Hij kan het nog wel. Dankjewel, Gorrit. En dan wil ik graag... De jury staat er klaar voor. Piet Bergsma, Corrie Terpstra en Sabine Zwaga. De 3-jarige merries mogen binnenkomen zo in stap. Als Gorrit uitgestegen is. We wachten eventjes. Maar dat is ook weer goed gegaan. Gorrit Kuipers heeft toch de behoefte om even het wut te vieren. Beste mensen, na 50 jaar stop ik ermee. Mag ik jullie allemaal hartelijk bedanken. De een is kwaad, de ander is vrolijk. Maar met z'n allen vier dit feest voort. Dankjewel, Gorrit. Wie? Ik kijk even naar de Rijnmeesters Harm en Rijn. Ze mogen binnenkomen in stap volgens mij. De jury staat klaar. Ik kijk even naar de jury, maar volgens mij zijn die daarmee akkoord. Merries die dit jaar op de keuring een eerste premie hebben behaald. En daar nog eens extra overheen. Vandaag het voorlopige kroonpredicaat hebben behaald. Nummer 71. Gerritje E. van der Noesterhoeve. Nummer 74. Gia van Goldzeehof. Nummer 82. Hielke van Kroeske Bemke. 85. Hiske van Galinga Staten. 87. Henrike van de Zunne. 90. Ilia van Jentjes Pleest. 94. Hilsje van de Kluiterp. 97. Kuchi M. 99. Hopke van de Peesterhoeve. 105. Ines van Bijntemahoes. 107. Keitlien Jede. 109. Goitske RV. En als laatste Hanna van de Benninger, nummer 121. Een hele collectie vandaag kroon geworden, of voorlopig kroon geworden. Maar wie wordt hier de kampioen en de reservekampioen van?
Even eerst naar de jury stappen, even opstellen. Want ze zijn vanmorgen niet door alle juryleden gekeurd, deze door dezelfde juryleden. Dus even opstellen. Even opstellen voor de jury. Nummer 71, Gerritje E. van den Oosterhoeven. Johannes Norbert. Fokker-eigenaar Pieter Okkema uit Witmarsum. Nummer 71. Dat was de presentatie van nummer 71. En dan krijgen we nummer 74. Gia van Goldseehof. Marcus Maal Meeuwis. De fokkers zijn Christian en Angelica Mangwet uit Nauders, Tirol. En de eigenaren zijn mevrouw Bianca Geusjes uit Assendelft. Nummer 74 staat voor de jury. Dat is de presentatie van nummer 74. Dan krijgen we nummer 82. Nummer 82. Hielke van het Kroeze Bemke. Jurre Maalwiert. En de fokker en eigenaar is A.O. Dekker uit Bakkeveen. Nummer 82 staat voor de jury.
Nummer 85, Hiske van de Galingastraten. Jurre, Maal, Tjalle, Fokker, Oosterhaven uit Sum. En de eigenaar is de heer Geert Oosterhaven uit Sum. Nummer 85. En even iets een verzoek. Maak ze niet te gek. Probeer ze misschien iets mooier nog op eigen benen te laten lopen. Piet gaf net aan, het is geen hardloopwedstrijd. Probeer ze mooi op eigen benen te laten lopen. Dat was de presentatie van nummer 85. Nummer 87, Henrike van der Zunnen. Alwin maal Lodewijk. Johan Onderdijk uit Zwolle is de fokker en de eigenaar is Vriesenstal van HMV uit Olst. Nummer 87. Even nog een klein stukje stappen, nummer 87. Of niet, deze niet meer. Krijgen we nummer 90. Ilia van Jensjesplaats. Een stermerrie, of de voorlopige kroonmerrie uit de combinatie Jurre maal Michiel. Fokker J.E. de Groot uit Hilaard. En de eigenaar is Stal Chardon uit Jorwert. Nummer 90.
Dankjewel, nummer 90. Dan krijgen we nummer 94. Hiltje van Kleiterp. Een voorlopige kroonmerrie uit de combinatie Johannes maal Theeuwers. Fokker de Vries, eigenaar de familie Elzinga de Vries uit Slappeterp. Nummer 94 stapt nu naar de jury. Nummer 97. Guxiem. Alwin maal Deutschen. Fokker M. Michiel. En de eigenaar is H. Blom uit Weijen. Nummer 97 stapt nu van de jury af. Dan krijgen we nummer 99, Hopke van de Peesterhoeve. Een 3-jarige voorlopige kroon uit de combinatie Marcus maal Norbert. Eckhart uit Peest is de fokker. En Huintink Tempelaar uit Heteren is de eigenaar. Nummer 99.
Hopke van de Peesterhoeve. En dat was de presentatie van nummer 99, Hopke van de Peesterhoeve. Dan krijgen we nummer 105, Ines van Bijntamahoes. Een voorlopige kroonmerrie uit de combinatie Johannesman Norbert, Fokker, mevrouw en de Boer Huisman. En de eigenaar is mevrouw J. de Boer. Nummer 105. Ja, dat was de presentatie van nummer 105. Dan krijgen we 107. Kaitlin Jede, Bartele, Maaldries, Fokker-eigenaar stal Jede Vledder. Nummer 107.
Nummer 107. Bartolom Aldries. Niet te gek, laat het paard mooi op zijn eigen benen lopen. Krijgen we nummer 109. ...109 komt in de baan. Piermaal Norbert. Fokker, mevrouw Veenje Algra uit Garijp. En mevrouw BT van der Meulen, Veenje, Garijp. En de eigenaresse is mevrouw BT van der Meulen, Veenje uit Garijp. Nummer 109. Goitske RV. Piermaal Norbert. Nummer 109. Bedankt voor de presentatie. Dan krijgen we nummer 121. Hanna van de Benninger. Tjalle Mal Norbert. Fokker-eigenaar maatschap AFPW Kamminga te Westreen. ...121 Hanna van de Benninger.
En dan krijgen we de groep weer mooi in stap rond. Het was een grote groep. Vanmorgen allemaal beloond met het voorlopige kroonpredicaat. En nu mogen ze allemaal na de individuele presentatie weer rondstappen. En dan zal de jury gaan kijken wie er kampioen driejarige wordt en weer reservekampioen zal worden. Een grote groep. Allemaal terugkomend. Vanmorgen individueel gekeurd. Daarbij voorlopig kroon verklaard. En nu strijden ze om de titel beste driejarige, kampioen driejarige en reserve kampioen driejarige merries. De jury is eruit en ik geef de microfoon aan mevrouw Zwaga. Ja, beste mensen. Een hele kwaliteitsvolle kampioenskeuring driejarigen. Paarden die zich ook allemaal weer uitstekend hebben gepresenteerd. Paarden zijn vanochtend in de individuele rubrieken in een kopgroep geplaatst. Niet op kwaliteitsvolgorde. Dat gaat nu vandaag gebeuren, op dit moment. Wat ik ga doen is dat ik bij nummer 13 begin, die noem ik op en die ga ik kort toelichten. En zo werken we toen naar voren. En dan zullen we kijken wat we nog met het kampioenschap gaan doen. Ik begin met catalogus nummer 97. Die mag even opstellen. En ik denk dat hier... waar is de ringmeester? Daar, ja. Catalogus nummer 97 is een rastypische, jeugdige, moderne merrie die correct gebouwd is, een goede kruisligging heeft, die in stap voldoende tak laat zien, in draf met ruimte en voldoende kracht draaft. Een hele mooie voorlopig kroonmerrie. Gefeliciteerd met het behaalde voorlopig predicaat. Dan gaan we verder met de driejarige merrie die op plaats 12 is geëindigd. Dat betreft catalogus nummer 85. Ook die mag opstellen. Het is een grootramige merrie die opwaarts gebouwd is. Die een sterke bovenlijn heeft. Merrie die correct stapt. In draf ook balans laat zien. Hier bij de tweede presentatie was hij misschien iets minder scherp. Maar een hele mooie voorlopig kroonmerrie en een hele mooie 12e plek. 12e van Nederland. Dan vervolgen we met catalogus nummer 87.
Dat is een merrie die, als hij voor je staat, opvalt door een prachtig silhouet. Het is een moderne, evenredig gebouwde merrie met een goede kruisligging. In stap zet hij het voorbeen mooi weg. In draf heeft hij veel vouw in het achterbeen, veel ruimte. En een hele mooie plek voor deze nieuwe voorlopig kroonmerrie. Vervolgens zouden we graag catalogus nummer 109 opgesteld zien staan. Catalogus nummer 109 is een jeugdige merrie die goed in verhouding is, die beschikt over een lang kruis, voldoende kwaliteit beenwerk heeft. De merrie stapt goed. In draf toont ze voldoende oprichting, zou iets meer door mogen treden. Een hele mooie plek voor deze jeugdige merrie en nieuwe voorlopig kroonmerrie. Ja. Dan vervolgen we met nummer 74. Catalogus nummer 74 valt op door de sierlijke belijning. Een luxe merrie, evenredig gebouwd, beschikt over heel fijn beenwerk. Merrie stapt met veel lichaamsgebruik en veel lengte in de passen. In draf is ze lichtvoetig. Ook een hele mooie voorlopig kroonmerrie. Wat krijgen we nu? Ja. Dan vervolgen we met catalogus nummer 121. En het wordt steeds spannender. Er blijven steeds minder paarden over. Catalogus nummer 121. Klein maar fijn. Paard dat goed in verhouding is, die heel correct beenwerk heeft, vlot stapt, met veel activiteit. In draf ook veel vermogen laat zien. Gefeliciteerd met het voorlopig kroonschap en deze plek hier in deze kampioenskeuring. We vervolgen met catalogus nummer 105. Dat is een grootramige moderne merrie. Goede kruisligging, goed beenwerk. Stap heeft voldoende tact en ruimte. In draf voldoende houding, mag ze nog aan kracht winnen. Maar er ligt nog een mooie toekomst denk ik voor deze merrie klaar. Ook deze merrie gefeliciteerd met het voorlopig kroonschap. Dan vervolgen we met catalogus nummer 94. Een merrie met veel statuur, veel front, mooie halsvorm, een hele sterke bovenlijn, goede romprichting. Merrie die in stap sluit hij goed aan. In draf laat de merrie veel afdruk zien. Mooi opwaarts, mooi gebruik van het voorbeen. Ook gefeliciteerd deze mooie voorlopig kroonmerrie. Er zijn nog over, hoeveel? 1, 2, 3, 4, 5. We willen nu graag catalogus nummer 82 opgesteld zien staan. Nummer 82 is een jeugdige, sterk gebouwde merrie. Die een lichthoofd-halsverbinding heeft, beschikt over droog beenwerk. Die ruim stapt en met lenigheid en souplesse draaft. Gefeliciteerd met deze mooie plek en ook het voorlopig kroonschap. Dat is de 4e plek, hè? Ja. Op de 4e plek, catalogus nummer 107. Een merrie die uitblinkt in rasuitstraling. Een merrie die een ontzettend edel hoofd heeft, veel behang, een hele fraaie halsvorm. Echt een hele mooie rasvertegenwoordiger. Een merrie die ook goed in verhouding is gebouwd, die goed stapt en in draf ja, misschien nog iets meer kan doortreden in deze kampioenskeuring. Maar wat een fraaie rasvertegenwoordiger. Ook gefeliciteerd met het voorlopig kroonschap. Dan zijn er nog 3 over. En die willen we graag nog 1 ronde zien draven. Nee, we denken...
we willen jullie zometeen wel weer terugzien uiteraard. De paarden die er nu opgesteld staan. Maar we willen jullie graag even verzoeken om even te wachten buiten de baan. Dan gaan we deze kopgroep van 3 paarden nogmaals kijken. En we zien jullie graag zometeen weer terug. Ja, dat doet de ringmeester wel. Vervelend, hè? Derde plek. Ja, beste mensen, we gaan de bovenste 3, of de kopgroep van de 3-jarigen nogmaals bekijken. Maar we willen ook heel graag dat jullie meedoen met jullie favoriet. Uiteindelijk bepalen wij natuurlijk, maar laat het weten als je iets goed vindt. En daar hebben we 71 in de baan. Gerritje E. van den Oesterhoeven. En laat u horen. Dat was de presentatie van nummer 71. Dan krijgen we nummer 90. Ilja van Jentje Pleets. Jurre maal Michiel. Geweldig. Het gaat erom. Dan 99. Hopke van de Peesterhoeve. Marcus maal Norbert. En natuurlijk verdient deze ook een applaus. Dankjewel voor de presentatie. Drie geweldige paarden en ik geef de microfoon zo weer aan mevrouw Zwaga. Ja, maar... Oh. We wachten even tot de andere groep weer opgesteld is. Die mogen weer binnenkomen. En dan stappen de drie nog even rond. 71, 90 en 99. Ja, het is altijd een beetje zuur. Er blijven er natuurlijk maar 2 over. Er zal er 1 moeten afvallen. En ik weet het niet, Agen. Maar aan de andere kant, vandaag het voorlopige kroonpredicaat binnengehaald. Dus wat wil je dan eigenlijk nog meer? Maar ja,
kampioen 3 jaar is natuurlijk ook leuk. En reservekampioen ook. En u ziet het ook wel aan de jury, het zit heel dicht bij elkaar. Het zit niet veel van elkaar af. Maar mevrouw Zwaga, Corrie Terpstra en Piet Bergsma zijn er volgens mij uit. Ik geef de microfoon aan Sabine. Dankjewel, Dick. Ja, beste mensen, het was een hele mooie finale van de kampioenschap driejarigen. En u zag dat ze in draf allemaal sterk aan elkaar gewaagd zijn, deze 3 merries. Het gaat om kleine verschillen. En dat is logisch als je met de beste paarden van dit seizoen te maken hebt, wat betreft deze leeftijdscategorie. Ik ga bekendmaken welke merrie op de 3e plek is geëindigd. 3e van Nederland. En daarna gaan we de kampioen en de reservekampioen bekendmaken. Op de 3e plek is een merrie geëindigd. Een merrie die met name opvalt door haar draf. Die ze keer op keer weer met heel veel overtuiging laat zien. Nummer 71 op de 3e plek geëindigd. Ja, en dan is het spannend. Er zijn nog 2 merries over. Wie wordt kampioen? Wie wordt reservekampioen? Het zijn beide merries die goed stappen. Mooi door het lichaam stappen. Heel takmatig. Veel ruimte. Merries die jeugd uitstralen. Merries die modern zijn. En merries die goed draven. Maar de een was een fractie beter als de ander. Reservekampioen van de 3-jarigen van de centrale keuring 2021 is geworden 99. En dat maakt dat kampioen is geworden 90. Gefeliciteerd. Dankjewel jury, petje af. Om dit allemaal toch maar even op volgorde te zetten. Maar een heel mooie kampioen nummer 90. En daarnaast de reservekampioen nummer 99. Graag de eigenaren even bij de paarden. Maar natuurlijk ook de complimenten aan de andere 3-jarige merries. Allen voorlopig kroon geworden vandaag. Van harte gefeliciteerd. Zowel de fokkers als de eigenaren. Maar zo is het altijd. Kunnen er maar 2 overblijven. Een kampioen en een reservekampioen. Nummer 90. Ilia van Jensje Pleets. Jurre maal Michiel. En 99 reserve. Hopke van de Peesterhoeve. Marcus maal Norbert. En wat geweldig dat u met grote getalen hier blijft. Om af te wachten wie er vandaag de Fokdag kampioen gaat worden. Het duurt nog even. Maar we gaan de goede kant op. Er hebben zich er weer 2 geplaatst voor het algeheeldag kampioenschap. En dat zijn nummer 90 en nummer 99.
De groep die achter de kampioenen staat, mag als eerste een eerronde maken. En dan wachten we even dat de kampioenen daarna een eerronde mogen maken. Dus vanaf nummer 71... naar een nieuw onderdeel, Cercina trofee. En ik wil graag Duke Rinsema, Pebersma en Rieneke Kamminga in het midden van de baan. Het is even nieuw, dus ik zal het ook even gedeeltelijk oplezen. Op de centrale keuring wordt voor dit jaar eerst een nieuwe trofee uitgereikt. De Cercina trofee. Deze trofee komt toe aan de beste sportmerrie vanaf 7-jarige leeftijd en minimaal subtop dressuur. Wijlen Petra van de Heuvel heeft deze mooie prijs mogelijk gemaakt en zet daarmee een merrie in het zonnetje die zowel in exterieur, beweging als sportprestaties tot de allerbeste behoort. Velen van u hebben haar misschien niet gekend. Ik persoonlijk heb haar wel gekend. Een geweldig mens met een enorm Friese hart, Petra. Onlangs februari overleden op 71-jarige leeftijd. Als speaker, hippisch journalist en hoofdredacteur van de Frieso heeft ze lange tijd een grote bijdrage geleverd aan de ontwikkeling van het Friese paard. Ze schreef boeken over het Friese paard en was de grondlegger van de videoserie Zijne Majesteit de Vries. Zelf fokte ze ook, de bekende Edelien van Blessem, die met Jaap van der Weg 6 keer de gouden zwiepen won. Sta uit haar stam. Edelien, haar grove overgrootmoeder is Cercina model preferent. Mark Maltabe, de in 1969 geboren Cercina uit stam 50, was de stammoeder van deze fokkerij van de Heuvel. En daarmee meteen de naam gekoppeld aan deze trofee. Even nieuwe lading en dan kunnen we er weer even tegenaan. Ik geef even het woord aan een van de initiatiefneemsters. Ja, dank u wel. Wij vinden het een eer dat wij vanmiddag uit naam van Petra van den Heuvel voor het eerst de Cercina trofee mogen uitreiken. Petra's leven stond in het teken van het Friese paard. Op haar rouwkaart stond: U's Frieske hinder had mijn libben veroren. En met het woordje U's gaf ze aan dat het niet een individuele hobby van haar was, maar een gedeelde passie. Een passie die ze met u deelde, liefhebber van het Friese paard, hier vandaag in grote getalen aanwezig. We hopen dat de Cercina trofee een herinnering mag zijn aan Petra van den Heuvel, aan wie ze was
en wat ze heeft betekend voor de Friese paardensport. En dat het een aanmoediging mag zijn voor de generaties na haar om het Friese paard in ere te houden. Dankjewel voor deze mooie woorden ter ere van Petra van der Heuvel. Een zeer unieke vrouw was zij binnen de Friese paardenwereld. Welke merrie gaat deze prijs in ontvangst nemen en eigenaar? Renske Carmen van de Visserwij Model Sport, gefokt en in eigendom van Elvira Scholten. Nu gereden onder het zadel, is de winnaar van deze trofee. Geef haar een applaus. Misschien even kijken naar een ereronde en even een muziekje eronder. Ze wordt onder het gezadel gereden door Henny Roffel. En afgelopen augustus werd ze in de lichte toer naar de winst gereden in Tolbert. Ze won met Isabel Vromans de Pavo Friso Bokaal dressuur in 2019. En als klap op de vuurpijl in 2019 werd ze Europees kampioen. En liet ze vele hengsten achter haar. Graag zouden we Elvira even in het midden van de baan willen hebben voor het ontvangst van de trofee. Nogmaals het verzoek aan Elvira Scholten. Al achter ons komt ze binnenstappen. Hallo. Heel rustig. En dan zouden we ook graag even de merrie in het midden willen opstellen. Renske Carmen. Zo. Geweldig. Elvira neemt even plaats naast de mooie merrie met heel veel sport in haar bloed. De prijs werd uitgereikt aan Elvira Scholten, eigenaresse van de merrie Carmen, Renske Carmen van de Visserwij Modelsport, gefokt en in eigendom van Elvira Scholten en gereden door Henny Roffel. Twee echte vriendinnen van Petra van der Heuvel hebben deze prijs uitgereikt. En dan gaan we nog even een paar foto's maken. Felicitaties van de heer Rijmakers van het bestuur van het KFPS. Duke en Rieneke er ook even naast. Maken we een prachtige foto en dan gaan we zo weer snel door met de kampioenschappen. 4 tot en met 6-jarige merries. Mogen zich al opstellen in de vooropstelling. Geweldig. Duke en Rieneke, ontzettend bedankt dat jullie dit voor Petra hebben bewerkstelligd.
En dan gaan we nog even één keer genieten van een prachtige eerronde van de hele mooie merrie. Renske Carmen. En dan gaat een muziekje onder en dan geven we de merrie nog even een applaus. En ook een applaus natuurlijk voor Elvira Scholten, eigenaar en fokker van deze mooie merrie. En voor het eerst winnaar van deze trofee. En nog even een keer een mooie uitgestrekte draf over de voorlange zijde. En deze wisseltrofee, dus dat is geen trofee die je mag behouden, zal dus volgend jaar weer ingeleverd moeten worden. Maar gaat wel vergezeld met een geldprijs van €750. En de ruiter krijgt €250. En dan gaan we over naar de 4 tot en met 6-jarige stermerries. (129, 132, 138, 143, 144, 148, 154, 158, 162, 166 en 199. Nu doen we het wel zo. Jullie mogen in stap de baan verlaten. En dan mag nummer 129 in draf zo de baan binnenkomen. 1 ronde draven. En daarna 132 enzovoort. De laatste verlaten de baan. Dan krijgen we nummer 129, Yveske Friesenhof, Mervelderbrug. Piermal Deutschen, mevrouw Margreet Fokker en eigenaar is JJA Vrolijk uit Ommeren. Nummer 129 mag binnenkomen.
Dat was de presentatie van nummer 129. Dan mag 132. Antje. Beert Malnano. Familie Mulder van der Bij uit Obeinde, de Fokker. En mevrouw AHL Heringa-Witting uit Zandberg, de eigenaresse. Nummer 132. Dan krijgen we nummer 138, Fleur van Hilpen. Marcus Maalwiert. Fokker-eigenaar mevrouw R. de Vriesbakker uit Hindelopen. En natuurlijk, u mag rustig applaudisseren. Niet te gek, laat ze mooi op hun eigen benen lopen. Geef ze iets de ruimte. Vaak worden ze er alleen maar mooier van. Nummer 143, Esse van Botniheim. Tjalle Maal Norbert. Fokker-eigenaar familie de Jong uit Damboot. Nummer 143. Dan krijgen we nummer 144. Komt u maar. Femke van de Hendriksheim. Alwin Maal Deutschen. Fokker-eigenaar haar akkerman uit Rotsterhoulen. Nummer 144. En dat was de presentatie van nummer 144. 148. Esther van der Marne. Johannes Mal Norbert. Fokker-eigenaar D. van Voeken uit Bolsward. Komt u maar. Laat hem mooi op zijn eigen benen lopen. Dat was de presentatie van nummer 148. Krijgen we nummer 154, Brecht van de Midwaai. Hette Maal Jerke. Veenstra uit Surhuizum, de Fokker. AAW Hanegraaf van Rooij. De eigenaar, 154. En dan mag 158 DCC van de Weidewormer.
Omermaal Dries. Fokker E.A. Constant Kwaadijk. Eigenaren de heer J.J. Jansen en mevrouw H.H. Jansen uit Heten. Dat was de presentatie van nummer 158. Dat mag binnenkomen. Duraven 162. Jouwe maal Uldrik van AP van de Ven uit de Vinkel. Nummer 162. Nummer 162. Duraven. En dan gaat ze weer over de lange zijde. Nummer 162. Dan krijgen we nummer 166. Dama D van de Sprong. Epke Malandries. Van mevrouw A. van Kempen. Elbersen uit Rijkenvoort. Zowel fokker als eigenaar. Nummer 166. Daarna Dame D. van de Sprong. Epke Malandries. En de laatste van deze groep, 199. Diamond M. Julius maal Heitse. Fokker-eigenaar M. Milgien uit Deurningen. Nummer 199. En dan hebben we weer een hele grote groep gehad. En dan gaan we zo allemaal weer rustig rondstappen. Allemaal weer in catalogus volgende in de baan. En dan ga je zo al een beetje naar het einde van de middag. Naar het einde van deze prachtige centrale keuring. Woensdag en donderdag al begonnen met de Pavo Friso bokaal. Gisteren de jeugd gaat hier. 4 tot 6-jarige merries gaat. Gisterenmiddag het sportmatinee. Met de finales van de Pavo Friso. 4, 5, 6-jarige merries. Hengsten en ruinen. En vandaag sluiten we natuurlijk af met deze rubrieken. En straks hopen we dan, en dat zal niet zo heel lang meer duren, dat we een algeheel dagkampioen kunnen presenteren met een reservekampioen. Maar we moeten nog even. En op een gegeven moment kom je aan het einde van de dag ook wel eens aan wat bedankjes. En ten eerste wil ik zag ze net rennen allemaal, die jongens in de witte pakken. En ik geef het je te doen. Daar kun je verrekt moe van worden. Even een applaus voor alle voorbrengers en trainingsstallen, want die hebben vandaag de paarden optimaal gepresenteerd, denk ik. Dankjewel.
beginnen. Dan hebben we mooi alles staan. Perfect. De jury is eruit en ik geef de microfoon aan de heer Bergsma. Dankjewel. Een mooie grote groep. Een groep goede paarden. Allemaal stuk voor stuk voorlopig kroon of kroon. Jonge paarden. Paarden die in beweging ook allemaal goed laten zien waarom ze voorlopig kroon of kroon zijn geworden. We beginnen met nummer 158. Oh, hij is er nog. Ja. 158 is een paard met een voldoende edelhoofd. Iets horizontaal in zijn hals. Sterke bovenlijn. Goede, ietsje stijl in zijn schouder. Kruis is voldoende van lengte. Een paard wat goed stapt en in draf ook zich heel goed liet zien. Goed gedragen en opwaarts. Dan krijgen we nu nummer 132. 132 is een paard met een voldoende edelhoofd. De hals is iets horizontaal. Sterke bovenlijn. Ook een iets hellend kruis. Maar ook een paard wat goed kan stappen en zich ook heel goed in draf liet zien. Dan krijg ik nu 166. Waar blijft hij? Een paard met een edelhoofd, veel halslengte, ook een sterke bovenlijn. Een paard dat goed in het rastype staat. Kruis is iets rond en hellend. Ook een paard wat goed stapte, met veel ruimte en veel veer in draf. Zou iets meer kunnen reizen in de voorhand, maar overal ook een hele goede merrie. Nummer 162. Ook een paard wat goed in het rastype staat, edel in het hoofd. Een verticale hals, ook een goede schouderligging. Sterk in de bovenlijn, kruis zou misschien iets meer lengte kunnen hebben, maar een paard wat goed stapt en ook zich in draf heel goed liet zien. Nummer 199. 199. Ook een paard met een edel hoofd. Een hals die misschien iets meer lengte zou kunnen hebben. Een sterke bovenlijn, ook goede schouderligging. Kruis is ook iets afhellend en voldoende van lengte. Ook een paard wat ruim stapte. In draf iets gehaast was, maar ook al met al een hele goede merrie. Dat zijn het allemaal natuurlijk. Het zijn voorlopig kroonmerries. We krijgen nu nummer 129. Een grootramig paard, voldoende edel in zijn hoofd. Een lange hals die ook verticaal is geplaatst. Paard wat heel goed stapt. In draf iets zwaarmoedig was soms. Maar ook een paard wat heel veel kwaliteit heeft voor de toekomst. Dan komen we nu bij nummer 154. Het wordt steeds spannender. Ook een paard met een edel hoofd. Zou iets meer halslengte kunnen hebben. Sterke bovenlijn. Een kruis wat voldoende van lengte is. Ook iets hellend, maar wel goed, voldoende lang. Het is iets onderstandig. Het paard stapte ruim. En dit ook een draf zien die opwaarts was en een goed achterbeen. We komen dichterbij. Nummer 143. Een paard met een heel edel hoofd. De hals staat er goed verticaal op. Een goede bovenlijn. Paard zou in stap misschien iets ruimer kunnen zijn, maar hij liet een draf zien met een sterk achterbeen. Goed dravend en ook veel zweef en veel veer. Ook een kwaliteitsvol paard. Dan gaan we verder met nummer 144. Het wordt steeds spannender. Er blijven nu nog 2 over. Nummer 144 is ook een grootramig paard. Met
Wat ik er ook even bij moet vermelden, denk ik, de paard heeft 1 oog. Heeft zich goed laten zien, is heel mak door de baan. Paard wat heel goed stapt en ook heel goed draaft. Met een goed achterbeen gebruik waar veel buiging in zat. Ook een heel kwaliteitsvol paard. Tja, toen bleven er nog 2 staan. 1 grootramig paard en 1 paard wat iets kleiner is. Wat goed in elkaar zit. Ook het grote paard heeft veel ras en ook, ja, dan gaan we het een beetje spannend maken, hè. We hebben gekozen voor het paard wat eigenlijk het allerbeste bewoog. Dus ik begin nu nummer 148 naar me toe te halen. Dat is de reserve. Een heel groot ramig paard, heel modern, hoogbenig, een lange hals, ook een goede bovenlijn. Maar in draf kon hij een stap en in draf kon hij het net niet aanhalen bij nummer 138. 138 is iets minder in lange lijnen, maar een paard wat ook heel sterk in elkaar zit. Voldoende lengte in het voorbeen, ook een prachtig paard. 2 hele goede paarden. Nummer 138 is dus onze kampioen. Gefeliciteerd! ...138 kampioen, 148 reservekampioen. Fleur van Hilpen. Marcus Maalwiert. En de fokker-eigenaren, mevrouw R. de Vries Bakker uit Hinlopen. Van harte gefeliciteerd met deze geweldige mooie merrie. Nummer 138. En een hele mooie reservekampioen, Esther van der Marne. Johannes Malnorwert, fokker-eigenaar D. van Voeken uit Bolsward. Fokkers-eigenaren van harte gefeliciteerd. Maar ook de andere groep natuurlijk. Die hierachter mooi opgesteld staan. Allemaal vandaag kroon of voorlopig kroon geworden. Van harte gefeliciteerd. Een mooie collectie, 4 tot en met 6 jaar. En zoals we zien, bij nummer 138, de fokkerij staat niet stil. We stellen ze even heel mooi op. Prachtige foto's. Opstelling even iets anders, anders staan we recht tegen de zon in te fotograferen. Nee.
De prijzen zijn uitgereikt, de foto's zijn gemaakt en we gaan even een hele mooie ereronde met een geweldig muziekje eronder maken. En applaudisseert u mee. Kampioen nummer 138, reservekampioen 148. En de rest volgt. Een geweldige mooie collectie paarden. Wat mogen we trots zijn op ons prachtige ras. En dan gaan we over zo naar het kampioenschap, maar we moeten ook even de kampioenschap 7 jaar en oudere merries. Maar we moeten ook even de trainingsstallen de tijd gunnen om hun paarden weg te brengen en de andere weer op te halen. We gaan zo 4 merries terugzien. Dat is nummer 178, Talina van der Marne. Een Tjallemaal Jasper van fokker-eigenaar D. van Voeken uit Bolsward. 194 krijgen we terug, Verona van Zweltjesstaten. Epkemaal Jerke. Krijgen we 203. Al eens kampioen geweest op de centrale keuring. Wiltje A. Theosmaal Jasper. En nog een oud kampioen. 207. Elsa Maaike van den Noesterhoeve. De eerste paarden zijn er bijna. Maar voordat men gaat vertrekken, nou, dat doen we zeker niet, want we wachten even tot het kampioenschap. Wil ik zo een groot applaus voor de gehele organisatie, zowel hier in Harig, de accommodatie, Manege Gaasterland, maar ook iedereen van het stamboek, alle vrijwilligers, ringmeester, iedereen die hier aan meegewerkt heeft deze week, wil ik even graag een groot applaus. Ik denk zeer geslaagd op deze locatie. Afgelopen woensdag begonnen met de Pavo Friso. Donderdag Pavo Friso. Gisteren een hele dag keuring gehad. En vandaag, de angst was er een beetje van, ja, het is allemaal buiten, gaat het wel goed komen? Nou, ik denk, het kon niet beter. En natuurlijk sluiten we vandaag het keuren af. Maar iedereen die nog zin heeft om Friese paarden te gaan kijken, is morgen welkom in Ermelo. Daar is het Nederlands kampioenschap dressuur van de B tot en met de ZZ Licht. Het Alraco kampioenschap. Afgelopen zomer natuurlijk voorselecties van geweest. En degenen die zich gekwalificeerd hebben, kunnen morgen daar nog weer hun kunsten vertonen. En morgenmiddag, aan het einde van de middag, gaan we daar de Nederlands kampioenen huldigen. En dan komen ze binnenstappen. Nummer 178, 7 jaar en ouder. 194. 203. En 207. 4 paarden.
Het zijn er 4. Er zullen er 2 straks moeten afvallen. We houden dus weer een kampioen en een reservekampioen over. En dan zijn straks ook de kandidaten bekend voor het algeheel dagkampioenschap. Wie wordt er kampioen, reservekampioen, centrale keuring 2021 hier in Harig op dit prachtige complex. Een jaar hebben we het moeten laten verstek gaan. Maar oh, wat is het weer gezellig met z'n allen hier bij elkaar en geniet het van deze mooie paarden. ...178 mag binnenkomen in draf. Talina van der Marne. Tjallemal Jasper. Dave van Voeken, Bolzwart. Fokker Eigenaar. ...194 Verona van Zweltjestaten. Epkemal Jerke. Eilander Leek de Fokker. Meijer Zierikzee de eigenaar. Nummer 194. Dat was de presentatie van nummer 194. Krijgen we nummer 203. Oud Centraal, keuringskampioen Wildtje A. Inmiddels 14 jaar oud, Theo Smaljasper. Pootjes uit Terschelling de Fokker, Elzinga de Vries is de eigenaar. Toch geweldig om te zien dat het geen eendagsvliegen waren. Op 14-jarige leeftijd loopt ze hier nog weer in de kampioenskeuring. ...207... Elsa Maaike van den Oesterhoeve. Norbert Malrik. Fokker-eigenaar Pieter Okkema. En dan krijgen ze alle 4 weer in de baan. Er zullen er 2 overblijven. Dus dat houdt in dat er ook 2 afvallen. En ik denk dat het allemaal niet zo heel lang gaat duren. Want de groep is niet zo heel groot.
En na dit kampioenschap gaan we zo weer genieten van onze prachtige Friese sjezen. En er zullen merries voor de sjees staan vanmiddag. Kampioenschap merries voor de Friese sjees. Maar eerst gaan we kijken wie van deze vier de baan moeten verlaten en welke 2 overblijven voor het kampioenschap en reservekampioenschap. Vier modelmerries. 4 kapitale merries. Oh, je mag nog wel een beetje doorlopen. Nummer 178. Die mag binnen blijven. En dan nummer 194 mag daarachter volgen. Die mag volgen. Dan komen we bij nummer 203. Oud centraal keuringskampioen. Paard wat nog heel goed bewaard is en ook heel goed draafde nog in stap. Dan had hij af en toe wel eens wat moeite met de tact. Vandaar dat hij vandaag op de stap mag naar de stal. Een prachtige mooie merrie nog. En dan heb ik nummer 207, ook een paard wat nog heel goed draafde met veel veer en ook veel ruimte erin. Paard had ook op dit moment een beetje moeite met de tact in de stap. Vandaar dat we voor de betere stappers hebben gekozen. Ook dit paard mag naar de stal. En dan blijven er 2 over. 2 modern gelijnde merries. We hebben gekozen voor het iets modernere paard. Maar het maakt elkaar niet zo heel veel uit. Iets meer opwaarts gebouwde paard. Iets sterker in de bovenlijn. En dan kom ik toch uit bij nummer 178 kampioen. En nummer 194 reservekampioen. Gefeliciteerd. Dankjewel Piet voor de uitleg. 178 kampioen en 194 reservekampioen. Talina van der Marne, Tjallemaal Jasper, van Voeken uit Bolsward, van harte gefeliciteerd met dit prachtige resultaat. Maar natuurlijk ook een hele mooie merrie, nummer 194. Verona van de Zeltjesstaten. Epkeman Jerke. Van harte gefeliciteerd. Fokkers en eigenaren. Deelnemers aan het kampioenschap merries voor de sjees, wilt u deze zo dadelijk gereed hebben staan in de vooropstelling.
En gaan we even de kampioenen op de foto zetten. Natuurlijk de eigenaren naast het paard. Kijk, laat de merrie mooi naar de bosbloemen kijken. Geweldig. Een hele mooie kampioen en een hele mooie reservekampioen. 2 kapitale merries. Even iedereen uit de baan. We willen absoluut geen ongelukken. En dan gaat de muziek en we geven deze merries een applaus. Inmiddels staan de merries klaar voor de Friese Chase. En als ik over het tuigen praat en over Friese Chasen, dan geef ik graag de microfoon aan Henk Dijkstra. Dankjewel Dick. Maken we ons op voor een aangename intermezzo. Naar we hopen een mooie strijd in het vooruitzicht. Het kampioenschap Friese merries voor de Chase. Zij gaan op deze fraaie piste uitmaken wie van hen straks hier voor de ereloge opgesteld gaat worden als de kampioen van 2021. Vijf deelnemers aan dat kampioenschap. Ik zal ze zo dadelijk bij binnenkomst aan u voorstellen. U kunt helaas 94 doorhalen, die is vanwege het ongeval wat Pieter Okkema is overkomen dus niet aanwezig. De jury betreedt het terrein onder voorzitterschap van Harry de Jong, mevrouw Ilse Niesing, de heer Johan Holties en last but not least aspirant jurylid in de tuigpaardensport Sjouke de Groot. Voor velen van u natuurlijk een oude bekende. We hopen natuurlijk dat de diverse deelnemers de afgelopen weken hun paarden optimaal hebben voorbereid. Met 304 aan de Chase. Jilkjen van de Wijdhoeve van de hengst Schalke uit een Ulkemoeder. Een hele bekende viervoudig kampioen voor de Chase Itzien model en sport. Fokker J.T. Bauma in Nijland en eigenaar en rijder Jelle van der Weijden. Dan met 166 Tirza van Jensje Spleets. Een jonge Michiel 442 uit de Rindertmoeder Fokker-eigenaar Jentje de Groot in Hilaard. Met aan de leidsels Jelmer Chardon. ...91 Suzanne van de hengst Norbert uit een Wikkemoeder Fokker M. Rijnsma in Huus en eigenaar L. de Boer in Terschelling, Oosterend. Rijder Hendrik Eppinga. En hij was de man die ooit 4 keer kampioen werd bij de Fokmerries met die beroemde Ietsjen van Jelle Bauma. Met 184 Rosa W. van de hengst Jasper uit een Doekenmoeder Fokker H. Walstra in Spannem en in eigendom bij Star King BV te Spannem. Rijder Augustinus Hoekstra. En last but not least met 96 aan de Chase Safira van de Saint-Paul. Een jonge Hessel uit een Teunismoeder Fokker J.W. de Boer in het Heideskip. In eigendom bij Mijne Woudstra, tevens rijder. Het belooft een mooie strijd te worden met gerenommeerde rijders. Allemaal die
al jarenlang meestrijden, zowel op regionaal dan wel op nationaal niveau. En het zal erom spannen straks in de finale, denk ik. En hoop ik uiteraard met u. Een gewaardeerde intermezzo op deze centrale keuring. Natuurlijk, we zijn hier voor de fokkerij, maar het hoort een combinatie te zijn van sport en fokkerij. En daar is zo'n kampioenschap natuurlijk een uitstekend voorbeeld van. En dan ook nog in die hele mooie traditionele aanspanningen, die schitterende krompanelen sjezen, zo fraai beschilderd een aantal, in een prima staat van onderhoud. Het van oudsher zondagse rijtuig van de boerenstand. Zoals we dat vroeger kenden, op deze wijze gingen de boer en de boerin vroeger ter kerke of op familiebezoek. Het is nauwelijks voor te stellen, maar zo was het wel, dames en heren. En wie de mooiste sjees had, het mooiste paard, en de boerin die het mooiste oorijzer droeg, dat was de rijkste boer. Zo was het eigenlijk. En het is prachtig dat we die rijke traditie heden ten dagen hier nog mogen bewonderen. En ik vind dat we dat ook moeten koesteren en moeten bewaren voor ons nageslacht. De jury is in de afrondende fase voor wat betreft de inspectie. Goed gecontroleerd of alles klopt. Geen foute zaken aangetroffen. En dan gaan we, dames en heren. De strijd om het kampioenschap is begonnen. En ik zal u verzekeren dat de heren ervoor gaan strijden. Dat is hun wel toevertrouwd. Ik zei het u, allemaal veel ervaring. De jury, in dit geval mevrouw Niesing en de heer Holties en de heer de Jong, fungeert bij twijfel of oneenigheid binnen de jury als arbiter. En zijn uitspraak is dan ook bindend. Prachtige strijd in de piste met veel beweging, paarden met een heel mooi front. En een heel mooi bewegingsvorm. Grijpende voorhand met veel knieactie. En ook een prima onderkomend achterbeen in de meeste gevallen. En ze zijn intussen op de andere hand begonnen. Op aanwijzing van onze ringmeester Harm van der Meulen. En de strijd is heftig. En dan ga ik zo langzamerhand in de richting van de jury om eens te kijken of we al een voorlopige selectie hebben. Want natuurlijk zal er ook in dit kampioenschap straks verplicht overgereden dienen te worden. Dus we zijn heel benieuwd hoe de eerste selectie uit gaat vallen. Ja, dit is niet zo gemakkelijk. Het is een kwestie van hele kleine verschillen. 91, 166, 304, 184 en 86. Goed, paarden even laten uitrusten, even op adem laten komen voordat we ons gaan opmaken voor de allesbeslissende barrage. En we gaan met de eerste 3 binnengeroepenen het kampioenschap van de merries beleven in deze barrage. Wordt het Hendrik Eppinga, die veel ervaring heeft in het rijden van kampioenen. Maar dat geldt eigenlijk ook voor Jelmer Chardon. De enige die nog geen kampioenschap heeft gewonnen, maar dat kan nu gebeuren, is Jelle van der Weijden natuurlijk.
En die heeft veel support langs de kant. En u mag ze best even aanmoedigen, dames en heren. Gaat het kampioenschap naar Terschelling? Of wordt het Hielaard? Of wordt het Tjerkwert? Dan komen ze op de andere hand. En na het hand veranderen zo dadelijk nog een keer op de lange zijde. En dan gaat het spannend worden. Heren, de strijd is in de allesbeslissende fase. En nu moet het gebeuren. Hendrik Eppenga, Jelmer Chardon en Jelle van der Weijden. Kijk, kijk, wat een toptuigpaarden hier in de piste in Gaasterland. Kijk ze eens lopen in deze finale. En ze geven niet op. Jongen, de strijd is heftig en hevig. Ongekend wat een niveau hier bij deze merries. En de winst is voor Hendrik Eppenga. Harry. ...304 Jelle van der Weijden grijpt het zilver. En brons gaat naar Jelmer Chardon. Jongens, wat een zinderende ontknoping. Ze verdienen allemaal een ovatie van u. En terwijl de kampioen is uitgetreden, geef ik het woord even aan Johan Holtjes namens de jury toch even een korte indruk van deze rubriek te geven. Ja, goedenavond dames en heren, jongens en meisjes. We hebben hier 5 prachtige fokmerries gezien met een schitterende strijd. We zijn gegaan voor de kampioen. Daar hebben we voor gekozen omdat hij heel goed voorgesteld is. Hij had een heel goede beweging, goed van achteren, richtte zich enorm goed uit, goed op. En enorm goede voorhand en keurig voorgesteld, recht voorgesteld. Hartstikke mooi, nummer 91 kampioen. Dan plek 2 en 3, daar hadden we nogal onderling discussie, de 2 juryleden, en hebben we de arbiter gevraagd. Allebei ook keurig voorgesteld, iets scheef gesteld, nummer 2. En de nummer 3 ook een goede verrichting, werd iets op een hoog tempo gereden. Zouden we graag zien dat het iets rustiger wordt, maar toch een keurige plaats 2 en 3 voor nummer 304 en 166. Dankjewel. Een hele mooie bespreking toch ook van deze fantastische strijd. En ik denk dat het feest wordt op Terschelling vanavond. En zeker bij Hendrik Eppenga. En voordat wij natuurlijk de huldiging in stijl afsluiten, wil ik toch even bij Hendrik kijken. Ja, Hendrik, ik zei onderweg in de wedstrijd al, jij bent al 4 keer kampioen geworden met de onvergetelijke Ietsen, de modelmerrie van Jelle Bauma. Dus routine had je wel, maar ja, dan moet je het nog wel even meemaken en waarmaken. Voelde je de druk ook in de wedstrijd? Nou, ik voelde wel druk in de wedstrijd hoor. Maar ik moest ervoor zorgen dat de merrie heel constant was. Hij heeft wel eens wat last dat ze er een keer uit wil springen. Ik denk, ik moet me de zenuwen de baas houden en zorgen dat ze goed in balans blijft. Nou, je bent er fantastisch in geslaagd. Hendrik, ik denk hij doet de envelop onder de hoed, maar deze met een billenbus. En vanavond het hele eiland in feeststemming, denk ik. Ja, ik denk het wel, maar status quo voorop. Hendrik. We gaan eerst even in stijl afsluiten, hè? Natuurlijk ook complimenten aan alle 5, maar zeker ook aan Jelle van der Weijden en Jelmer Chardon, die mee hebben bepaald hoe fantastisch die finale wel niet verlopen is. Goed, ringmeester die geeft mij het sein dat ik Koopmans mag vragen om het Friese volkslied in dit geval voor deze nieuwe kampioen Suzanne met Hendrik Eppenga aan de leidsels te huldigen. Gaat u allemaal even staan, dames en heren.
Dank u wel, dames en heren, voor uw enthousiasme. En dan gaan we natuurlijk nog een keer genieten van al deze kanjers in een spetterende ereronde. Bent u er klaar voor? Mijn vrienden van de Quo in elk geval wel. En dan komt hij. Suzanne en Hendrik Eppinga. Wat een koninklijke verschijning. En dan komen ze alle 5. Wat een fantastisch kampioenschap, dames en heren. En dan maar een beetje volume, Luwe. Whatever you want, Friese dagpaarden! Dank aan de jury voor deze prachtige strijd. Fantastisch. En dan gaan we naar het absolute hoogtepunt van 2 dagen, of 4 dagen moet ik eigenlijk zeggen, centrale keuring. En dan geef ik met alle genoegen het woord aan mijn collega Dick Brummel. En hij gaat het algemeen kampioenschap met u delen. En dan hopen we natuurlijk op hetzelfde enthousiasme als zojuist. We wachten even op de vooropstelling. We kijken naar de vooropstelling en we wachten daar op de paarden nummer 45, nummer 90, nummer 99, 138, 148, 178 en 194. Maar het gaat allemaal redelijk snel achter elkaar door, dus het is even weer snel wisselen van, of misschien wel van chase en weer naar een paard. Maar de eerste komen eraan lopen en dan gaan we zo naar het algeheel dagkampioenschap. Ik gaf het al aan, we mogen ontzettend blij zijn dat we hier weer in Haring staan. We hebben een 1,5 jaar achter de rug. Natuurlijk heel veel te maken gehad met corona. Daarnaast ook veel afgespeeld binnen het stamboek. Maar ik wil dan toch wel even de complimenten, en ik hoop dat jullie straks er ook een groot applaus voor hebben, voor het jurykorps, het kantoor en het bestuur. Zij hebben een moeilijk jaar achter de rug. Ook qua jurering, wat kan wel, wat kan niet op stallen, wat kan wel in het buitenland. Dan gaat het weer doorgaan, dan gaat het niet door. Het buitenland heeft ook niet altijd zoveel geduld. Allemaal heel moeilijk. Bezetting op kantoor was niet altijd optimaal. Het jurykorps reist heel veel. Het bestuur ook. Nieuw, gedeeltelijk nieuw. Ik denk dat ze een jaar hebben gehad, dat ze hebben allemaal wel op de tenen gelopen. En ik denk dat we er even een heel groot applaus voor ons kantoor, jury, korps en bestuur. En het grootste applaus komt straks nog even, maar daar wachten we nog even mee.
Ik kijk even naar de ringmeester. En ik denk dat we de paarden bijna compleet hebben. Er staan er inmiddels 5. We missen er nog 2, denk ik. Nummer 6 die zie ik ook staan. Dan mogen jullie zo wel rustig richting de ingang van de baan komen, richting de ringmeester. De jury staat er inmiddels klaar voor. En ze komen binnenstappen. Nummer 45. Mokkeltje van de Merksen. Familie Fokker en eigenaar. Familie Agen Okkema, Siegerswoude. Dan krijgen we nummer 90. Ilia van Jensje Pleets. Dan krijgen we nummer 99. Hopke van de Peesterhoeve. Krijgen we nummer 138. Fleur van Hilpen. 148. Esther van der Marne. 178. Talina van der Marne. En 194 Verona van Zweltjes Staten. En dan mogen jullie de baan verlaten, zoals al gebeurd. En dan gaan we ze terugzien in draf in de baan. Voor de laatste keer vandaag. Voor het algeheel kampioenschap. Centrale keuring 2021 hier in Harig. En als eerste nummer 45, Mokkeltje van de Merksen. Ulbrand maal Vonger van Agen Okkema uit Siegerswoude. Graag gewoon dravend de baan inkomen maar. Niet te gek. Laat hem mooi op zijn eigen benen lopen. Daar gaat ze.
Mokkeltje van de Werksen. Dan krijgen we nummer 90. Ilja van Jensjes Pleets. Even opstellen en dan richting de hoek aandraven. Nummer 90. Jurre maal Michiel. En dat is de presentatie van nummer 90. De 3-jarige Elia. En ze heeft nog power. Krijgen we nummer 99. Hopke van de Peesterhoeve. Marcus maal Norbert. Nummer 99. Hopke van de Peesterhoeve. Marcus van Norbert. Krijgen we nummer 138. Fleur van Hilpen. Marcus Malwiert. Fokkereigenaar mevrouw R. de Vries Bakker uit Hindelopen, nummer 138.
En dat was de presentatie van nummer 138. Krijgen we 148. Esther van der Marne, Johannes Malnorbert, fokkereigenaar D. van Voeken uit Bolsward. Nummer 148 staat opgesteld. En mag wegstappen en dan ook draven. En dat was de presentatie van nummer 148 en dan krijgen we nummer 178. Talina van der Marne, Tjallemal Jasper en fokkereigenaar D. van Voeken, Bolsward. Het is ook heel uniek en geweldig dat je 2 paarden bij dit kampioenschap mee hebt doen. Probeer ze een beetje op eigen benen te laten lopen, niet te gek. De presentatie van nummer 178. En dan krijgen we nummer 194, Verona van de Zultjesstaten. Epke Maljerke. De familie Eilander uit Leek is de fokker en de eigenaar is de heer R.W.J. Meijer uit Zierikzee. De laatste voor vandaag. Nummer 194. En dat was de presentatie van nummer 194. En dan mogen jullie weer in stap de baan inkomen. De laatste keer vandaag. Wie wordt er de kampioen? Wie wordt er de reservekampioen? Na deze prachtige week. Helemaal in het teken van het Friese paard.
Ja, beste mensen, we zijn toegekomen aan het hoogtepunt van de centrale keuring 2021. Het algemeen kampioenschap. En wat een genot om zulke kwaliteitsvolle paarden hier in de baan te hebben. Helaas is het Twenter, die reservekampioen was bij de jeugd gisteren, niet aanwezig. Vanwege koorts, die was niet helemaal fit. Maar wat een mooie kampioenen en reservekampioenen hebben we hier. Ik ga ze één voor één langs en dan horen we of ze in de baan mogen blijven of niet. We beginnen bij catalogus nummer 45, een hele luxe enter, hele mooie beleiding die voldoende stapt, maar toch de meerdere moet erkennen vandaag in kracht. En dat is ook niet zo raar als je 1 jaar bent in andere paarden. Dus een heel mooi enter, maar mag de baan verlaten. Catalogus nummer 90, die houden we graag nog even binnen. En dat geldt ook voor catalogus nummer 99. Dat maakt het wat minder spannend voor de overige 4 paarden. Hele mooie kroon en voorlopig kroonmerries. En de laatste 2 paarden zijn kersverse modelmerries. Heel erg bedankt voor jullie presentatie hier. Maar we gaan verder met de paarden, de 2-3-jarigen die nog overgebleven zijn. We hebben voor de 3-jarigen gekozen omdat het beide modern gebouwde paarden zijn die atletisch vermogen uitstralen, goed stappen, extra draven. En ja, beide merries die is eigenlijk wat we met het Friese paard, wat het fokdoel betreft, een beetje naartoe willen. Atletisch vermogen en handigheid, lenigheid. Kampioen van de centrale keuring 2021 wordt catalogus nummer 90 en reservekampioen 99. Gefeliciteerd! Van harte gefeliciteerd. Nummer 90 kampioen, nummer 99 reservekampioen. En dan willen we natuurlijk graag de eigenaren bij de paarden. We zouden graag even de eigenaren bij de paarden willen hebben. De sjerpen worden inmiddels al geplaatst. Maar graag. De eigenaren staan erbij. Nummer 90. Fokker Jensje de Groot. In eigendom van stal Chardon, nummer 90. Ilja van Jensjes Pleets. Nummer 99 Hopke van de Peesterhoeve. Fokker Eckhart uit Peest. En de eigenaar is M.B. Huiting Tempelaar uit Heteren. Geef ze een applaus, van harte gefeliciteerd.
En na het volkslied, Jelmer, blijven we nog eventjes staan voor de ereronde. Na het volkslied blijven we eventjes staan. Dus kampioen, de reservekampioen, Tom. Geweldig. We blijven nog eventjes staan, Jelmer, voordat we naar de ereronde gaan. Nummer 99 ook. We gaan zo'n prachtige ereronde, daar gaan we van genieten. Maar ik wil jullie allen als publiek, fokkers, eigenaren van de paarden. Jullie hebben vandaag dit weekend, deze dagen gemaakt. Geweldig, dank. Onze dank is enorm namens het stamboek. En het is een zeer geslaagde centrale keuring geweest. Dankjewel en ook een applaus voor jullie zelf. En het applaus zetten we door naar de kampioenen. En natuurlijk ook een oprecht applaus voor mijn collega Dick Brummel. En ook Henk Dijkstra. Firma Koopmans, het dak kan eraf. Wij zijn heel nieuwsgierig hoe hard die muziek kan. Harder. Geweldig. Nummer 90. De kampioen. En we gaan nog één keer. Ja. Ik weet niet of Koopmans de muziek op de eigenaren willen. Nog één keer. Nog één keer gaan we, jongens. Ja, het publiek wil het ook. We doen het nog één keer. Laten we een heel mooi einde aan deze dag maken. Maar we doen eerst het lint er nog om. En we voeren de spanning weer een beetje op. En dan komen ze nog één keer. Ilja van Jentjes Place. En Hopke van de Peesterhoeve. Ja, de muziek wordt steeds mooier. Ik denk dat we nog een ronde gaan. Nee hoor, gekheid. Het is mooi geweest. Dankjewel. En iedereen wel thuis. Ik hoorde net dat het bier nog niet op was in de kantine, dus we kunnen nog even blijven.